Dames en heren, het is inmiddels 7:30 geworden en hiermee open ik deze commissievergadering. En daarbij noem ik en heet ik van harte welkom alle aanwezige raadsleden, plaatsvervangend commissieleden, natuurlijk de collegeleden. De aanwezige op de tribune, en die is vol bezet, dus het lijkt erop dat er een agenda is die velen gaat aanspreken. En natuurlijk niet te vergeten de kijkers thuis, ook van harte welkom als u meekijkt en geïnteresseerd bent wat zich hier vanavond afspeelt. Daarmee hebben we de opening gehad en gaan we snel door naar de inventarisatie van de insprekers. En er hebben zich 5 personen gemeld en op volgorde van aanmelden zal ik de namen hier en nu aan u doorgeven. Het gaat om meneer Van der Linden namens de stichting Husselmus, mevrouw Wolters namens Kringloop Tweede Ronde, de heer Zwinselman namens Horeca Nederland Ommer, de heer Solly namens de stichting Wereldwinkel en tot slot de heer Hammink namens zichzelf. En daarnaast, geachte aanwezigen, heeft u via de e-mail kunnen zien dat er zich over het onderwerp waar de insprekers zich voor hebben gemeld, en dat zal u niet verbazen, dat gaat over de reclamebelasting, het ondernemersfonds, hebben zich ook een drietal mensen schriftelijk tot de griffie, dan wel de burgemeester, gemeld. Dat is allemaal bij de stukken gevoegd, dus daar heeft u kennis van kunnen nemen. En daarnaast heeft u ook kennis kunnen nemen van een schriftelijke reactie van de HVO over de parkeernorm, een ander onderwerp. Maar uiteindelijk is de conclusie van de HVO dat zij daar niet nog een keer over komen inspreken. Dus ik zou zeggen, doe bij het opiniëren van en het vormen van uw mening daar vooral uw voordeel mee. Dan gaan we door naar agenda punt 2, de vaststelling van de agenda. Is er iemand die dringende noodzaak ziet om de agenda te veranderen? Dat is niet het geval, dan kunnen we hem al dus vaststellen en gaan we door naar de inventarisatie van de rondvraagpunten. Er is 1 rondvraagpunt binnengekomen van de fractie van de VVD en dat gaat over het onderwerp bestrijding eikenprocessierups. En dat komt zo dadelijk aan de orde. Dan gaan we door naar agenda punt 3, gebruikmaking van het spreekrecht. En zoals gezegd, er zijn 5 insprekers die zich allen zorgen maken, dan wel een inbreng willen leveren op het ondernemersfonds en de reclamebelasting. En als eerste geef ik de heer Van der Linden namens Stichting Husselmus het woord. Goedenavond, dames en heren. Even wennen voor mij, want ik geloof niet dat ik hier sinds mijn trouwdag nog ben geweest. Ik heb dus inderdaad ik wil graag de mening van de Husselmus hier brengen over het onderwerp reclamebelasting. Ik heb eigenlijk 2 punten die gaan eigenlijk over een beetje tot standkoming van het gebeuren. En de rest is wat meer inhoudelijk. Het eerste punt is eigenlijk dat de HVO/horeca stelt dat ze namens het grootste gedeelte van de winkeliers en de horeca spreken. Maar het is ons in ieder geval niet gevraagd, dus ik denk dat het misschien een wat twijfelachtige aanname is. Want ik denk dat als je iedereen gevraagd zou moeten, dat je dat op zijn minst iedereen gevraagd zou moeten hebben. Als je dat vast wil stellen. En het tweede is, dat is voornamelijk iets wat dan ook in de krant komt en wat een uitdrukking die ik al vaker heb gehoord. Dat zijn namelijk de niet-HVO-leden, die worden eigenlijk over het algemeen freeriders genoemd. En ik heb daar toch wel erg veel problemen mee, alsof wij als een soort parasieten meeliften op de fantastische ideeën van de HVO. En ik denk dat we daar toch misschien ook wel veel te kort door de bocht gaan. Als de HVO een actie heeft waarvan wij denken dat die goed en leuk is en nuttig, dan doen we daar gewoon ook aan mee. De kerstmarkt, dan huren we keurig een kraam als Husselmus. Maar het feit dat je niet blind achter ieder plan aanholt, vind ik niet dat je moet gaan roepen dat we freeriders zijn. Dus dat tot zover voor de totstandkoming. Voor wat betreft de financiering, daar heb ik behoorlijke bezwaren tegen de bijdrage per ondernemer. Er zit eigenlijk maar een heel klein onderscheid tussen een kleine ondernemer en een grote. Zo zou bijvoorbeeld een Jumbo, die bij de grote hoort, €700 per jaar betalen, wat nog geen promiel van hun omzet is. En de Husselmus zou met €500 per jaar ongeveer 1,6% van hun omzet moeten bijdragen. Dus naar omzet gemeten moet de Husselmus dan 200 keer zoveel bijdragen als de Jumbo. En dat kan volgens mij toch niet helemaal de bedoeling zijn. Wij zijn daarnaast ook een stichting zonder winstoogmerk en om eerlijk te wezen ook zonder winst. Maar ik denk ook dat heel veel andere kleine ondernemers niet staan te springen om een naar verhouding zo'n grote bijdrage daarin te gaan betalen.
En op een gegeven moment blijkt dan ook uit de presentatie die we hebben gezien dat dan de contributie van de HVO zou vervallen. En dan krijg je eigenlijk een soort van conclusie dan dat we een soort gemeentelijk dwangmiddel van belastingen gaan gebruiken of misbruiken om iedere winkelier verplicht lid te maken van de HVO in nieuwe stijl. En de belasting wordt vervolgens overgemaakt naar de commissie die er dan leuke dingen mee kan doen. En ik denk dat dat niet de manier is waarop we te werk moeten gaan. En mijn voorstel zou ook simpelweg zijn, een gemeente is ervoor om de structuur, bestrating, straatinrichting, verlichting en dergelijke te doen. Wat een gemeente volgens mij ook gewoon hoort te doen. En de winkeliers zorgen voor de gezamenlijke acties. Kom je met wat goeds, dan doet iedereen echt veel mee. En kom je niet met iets goeds, dan moet je het sowieso niet doen of je geld hebt of niet. Ik dank u. Meneer Van der Linden, wilt u nog even wachten? Want het is, u was ineens heel snel klaar. Ja. Het is denkbaar dat de aanwezige commissieleden voor u vragen hebben. En ja, die geef ik hierbij graag de gelegenheid. Dus ik kijk even rond of iemand, meneer Van der Linden, een vraag wil stellen. Meneer Moerman. Ja, voorzitter, dank u wel. Ik heb eigenlijk een vraag: bent u dan überhaupt tegen de instelling van zo'n reclamebelasting? Of zou je er in principe misschien wel voor kunnen zijn als zeg maar die onderste staffels naar beneden zou worden gehaald? Is het, met andere woorden, is het bedrag het bezwaar? Of is het überhaupt de invoering van de reclamebelasting het bezwaar? Ik vind het vormen van de vorm van een belasting, daar ben ik eigenlijk helemaal niet voor. Natuurlijk zou er een compromis kunnen zijn. Kijk, op het moment dat een stichting als de Husselmus, die helemaal geen winst maakt, zou moeten bijdragen, dan weet je simpelweg dat je ergens iets moet bezuinigen waar je het niet kunt. Dus het zou echt een probleem zijn. Wel is het realistisch als je zegt van ja, zou je naar omzet gaan meten, dan zou het voor de kleinere winkeliers, want ik weet zeker dat ik ook wel namens een aantal kleinere winkeliers spreek, misschien best te overwegen zijn. En als je zegt van ja, dan gaat zo'n bedrag een fors stuk naar beneden. Maar een WOZ-waarde en vooral een staffel van ja, boven de 450.000 zit iedereen gelijk. Onder de 150 zit niemand, dus je betaalt minimaal 500 en maximaal 700. En dan denk ik dat het onderscheid heel klein is als je het afzet tegen de hoeveelheid omzet en winst. Is uw vraag daarmee beantwoord? Ja. Dank u wel. Heer Van der Linden, ik wil aansluiten bij een van uw laatste opmerkingen. Als je andere kleine ondernemers vraagt, zo zegt u. En daar zit voor ons, fractie van de ChristenUnie, nou net een vraag. Hebt u enig idee bij benadering over welk percentage ondernemers u dan spreekt? Nee, dat weet ik niet. Ik weet, het zijn er een aantal die mij hebben aangesproken. En er is zelfs iemand die volgens mij vanavond een ingezonden brief heeft geschreven. Ik heb ook wel begrepen dat veel mensen er toch wel een beetje tegenop zien om hier te gaan staan en hun mening daarover te verkondigen. Ik kan nu geen percentage noemen. Maar ik weet dat er een aantal winkeliers zijn in Ommen die best moeite hebben om hun hoofd boven water te houden. En als 400-500 euro in een jaar is gewoon echt geld. Dank u wel. Dat is dan het bedrag, maar het gaat ons in eerste instantie even over, en dat zullen we ook de volgende insprekers vragen, of er een idee is over welk percentage. Nee, het probleem is denk ik ook wel dat er is een keer een voorlichtingsavond geweest waarin we een PowerPoint hebben gezien van wat men wil. En daarnaast hebben we in de krant moeten lezen van, hey jongens, dat gaat nu al gebeuren. Er is eigenlijk weinig rugbaarheid aangegeven buiten de HVO om. Op het moment denk ik dat als men wat eerder had rondgevraagd bij alle winkeliers, want dat is bij ons gewoon pertinent niet gedaan, dan was er natuurlijk wat meer evenwicht ingekomen. Er waren al wat meer mensen die gezegd van, nou, ik wil het wel of ik wil dat niet. En nu loop je er eigenlijk een beetje tegenaan dat je er als het ware zo invliegt. En de mensen die het, de voorstanders, hebben zich al geruime tijd geleden georganiseerd en hebben relatief weinig rugbaarheid gegeven of ook gevraagd van, wil je dit wel of wil je dit niet? En ik weet van tenminste 2 of 3 ondernemers die zeggen, die ik daarover heb gesproken, die zeggen, nee, het is ons niet gevraagd. Wat vinden jullie ervan? Van der Linden, ik kijk nog even rond of er nog een laatste vraag is voor u. Dat is niet het geval. Dan dank ik u hartelijk voor uw inspraak. En heeft mevrouw Wolters namens Kringloop Tweede Ronde het woord. Mevrouw Wolters. Blijkbaar is mevrouw Wolters niet aanwezig of voelt zich niet geroepen om alsnog
te komen inspreken. Mocht dat zo zijn, dan merken we dat wel. Of mevrouw is later. Stel ik voor dat we doorgaan naar meneer Zwinselman namens Horeca Nederland, afdeling Ommen. En ook voor u 5 minuten. En doorgaans gaat dat redelijk lukken, dacht ik. Meneer Zwinselman. Ik ben geen 5 minuten nodig. Commissie, college en meneer de voorzitter. Allereerst moet ik mij, wil ik graag de heer Leegebeke namens HVO verontschuldigen. Dat is weer een ziekte. Alleen die onderschrijft ook mijn conclaaf. Dus wat dat betreft zitten wij wel op één lijn. Vanavond moet u beslissen over het actieplan Centrum Ommen. En een van de onderdelen hiervan is de oprichting van een ondernemersfonds. Om dit fonds te financieren wordt u gevraagd in te stemmen met het invoeren van onder andere een reclamebelasting. Deze voorgenomen reclamebelasting opent de weg voor het organiseren van meer en grotere gezamenlijke activiteiten en evenementen. Daarnaast biedt het ruimte om het centrum op diverse manieren aantrekkelijk in te richten. Dit alles om Ommen aantrekkelijk te houden voor zowel inwoners als ook onze bezoekers en de toeristen die jaarlijks onze gemeente bezoeken. Tevens zal alles een positieve uitstraling hebben naar de gehele regio. We zijn tenslotte niet voor niets Ommen, hart van het Vechtdal. Bijkomend voordeel van een dergelijke belasting is dat iedereen in het centrum hierdoor zijn financiële steentje bijdraagt. Nu wordt de kar door een relatief kleine groep getrokken. Namens het bestuur van KN Ommen kan ik u mededelen dat dit plan op brede steun vanuit de horecaleden kan rekenen. We zien allemaal de meerwaarde in van een vitaal en bruisend centrum. In het traject en het voortraject hier naartoe is er uitvoerig overleg geweest in de klankbordgroep met die gevormd is door HVO, OVO, de ondernemersvereniging, de horeca en een aantal van u als gemeente. Het voorstel wat nu voor u ligt is hiervan het resultaat en het zal ons dan ook zeer verheugen wanneer u in kunt stemmen met het voorstel. Ik groet u namens de KN Ommen. Dank u wel. Zinselman, dank u wel. Als u nog even wacht, dan kijken we even rond of er een vraag is voor u. Ja. Dat is het geval. Meneer Remmers, LPO. Gaat u gang. Dank u wel, voorzitter. Meneer Zinselman, ja, ik moet u even een beetje misbruiken, omdat u ook zegt dat u via ook namens de HVO praat. En ik hoop dat u antwoord kunt geven, want u heeft kort opgezeten op het proces. We hebben net de eerste inspreker al gehoord. En misschien dat er straks nog wel volgen die in dezelfde lijn zitten, gezien de aankondigingen. Durft u te reageren op wat er net gezegd werd van wij zijn niet gevraagd en het is binnen de HVO gehouden en de niet-HVO-leden zijn hier onvoldoende bij betrokken geweest? Laat ik het voorzichtig formuleren. Ja, ik heb geen inzicht in hoe de achterban van de HVO is geïnformeerd. Ik denk of de achterban van de HVO die zal op de hoogte zijn. De ondernemers die niet vertegenwoordigd zijn in de HVO, ja, of die daar wel of niet in gekend zijn, daar kan ik u geen antwoord op geven. Nee. Ja. Dan dacht ik een vinger te zien bij mevrouw Tuinbeek. Mevrouw Tuinbeek, fractie CDA. Ja, we hadden eigenlijk een beetje dezelfde vraag, maar eigenlijk ook van hoe kijkt u aan tegen die kleine ondernemers? Een stichting die toch een winkel... ik weet dat u niet helemaal namens de HVO praat, maar... Okay. Ik denk ook dat daar voor dat soort kleine ondernemers misschien wel toch wel kansen liggen dat als daar toch meer bezoekers komen, dat die stichtingen daar toch ook de vruchten van kunnen plukken. Dat daar meer en betere activiteiten georganiseerd kunnen worden. Maar ik kan niet spreken voor de portemonnee van een stichting. Dus daar moet ik uw tanden schuldig op blijven. Voorzitter, ik bedoel eigenlijk dus met name die bijdrage. Of die wel ook lager kan zijn bijvoorbeeld voor een stichting of voor een kleine onderneming. Is daarna gekeken, weet u dat zo? Volgens mij is daar niet aan gekeken. Is het gewoon op basis van de WOZ en of dat nou een stichting of een ondernemer is. Gelijke monding, gelijke kap, volgens mij. Dank u wel. Ik kijk nog even rond en ik zie geen nieuwe vragen. Dan wordt u hartelijk bedankt. Dank u wel. En krijgt het woord meneer Solly namens Stichting Wereldwinkel. Goedenavond allemaal. Ik zal me even voorstellen, ik ben Joop Solly, ik ben penningmeester van de stichting Wereldwinkel hier in Ommen. En als stichting beheren wij een winkel in de Kerkstraat 10 en als zodanig zijn wij betrokken bij het voorstel om tot oprichting van de stichting ondernemersfonds Ommen te komen. Ik denk zelf dat vrijwel iedereen het ermee eens zal zijn dat een aantrekkelijk centrum voor Ommen een goede zaak is.
Dat is op een of andere manier bekostigd zal moeten worden, zal ook duidelijk zijn. En de stelling dat diegenen die ervan profiteren deze kosten dragen, kunnen wij ondersteunen. Er zit wat ons betreft alleen een paar vreemde zaken in het voorstel. Zoals gesproken wordt in het voorstel over ondernemers. Volgens de omschrijving hiervan gaat het om personen of bedrijven die het oogmerk hebben om winst te maken en een inkomen te verwerven. Wat dat betreft verbaast het ons, zoals eerder door de HVO is aangegeven, dat wij als Ambi-stichting ook onder diegenen zouden vallen die moeten bijdragen aan het ondernemersfonds. Onze stichting werkt met uitsluitend vrijwilligers, zowel degenen die in de winkel de verkoop verzorgen als ook de bestuurders. Niemand van ons krijgt een vergoeding voor gedane arbeid en in die zin voldoen we dan ook niet aan de omschrijving van het begrip ondernemer. De contributie van het lidmaatschap van de HVO wordt teruggebracht naar een symbolisch bedrag. Voor de huidige leden van de HVO heeft het daardoor nauwelijks financiële consequenties. Draagvlak onder deze ondernemers zal dan ook groot zijn. Eigenlijk komt het erop neer dat er een soort verplicht lidmaatschap van de handelsvereniging wordt gecreëerd. Wat ons betreft is er nog een ander probleem. We komen uit een financieel moeilijke situatie, die slechts langzaam verbetert. Dankzij enkele giften die wij de laatste jaren mochten ontvangen, kunnen wij op dit moment verder. Maar ons eigen vermogen is nog te laag om echt gezond te zijn. Ook voor ons geldt dat de vaste lasten als huur, gas, elektra, gemeentelijke belastingen en dergelijke betaald moeten worden. We hebben gelukkig de afgelopen jaren steeds rond de 1000 euro aan ons eigen vermogen kunnen toevoegen. En de doorgenomen maatregelen van het bestuur. Maar een extra kostenpost van 400 euro zal wat ons betreft ons dan ook heel hard treffen. De economie is wat aangetrokken, maar er hoeft maar iets te gebeuren en we komen weer in de rode cijfers. Wij kunnen dit geld gewoon niet missen. En als Ambi-stichting hebben wij ook geen winstoogmerk. Alles wat eventueel overblijft wordt gebruikt om te kunnen voortbestaan en zo mogelijk een bijdrage te kunnen leveren aan een verbetering van de leefomstandigheden van mensen in landen die het een stuk moeilijker hebben dan wij. Het zou toch ook jammer zijn als een wereldwinkel zijn deuren moet sluiten en er opnieuw een leuke winkel verloren gaat voor Omme. Mocht de Raad het voorstel aannemen, dan zouden wij de Raad willen vragen om aan BMW te verzoeken om bij het opstellen van de verordening reclamebelasting de eerder genoemde stichting, er zijn er nog twee andere, de stichtingen uit te sluiten van deelname aan het reclamefonds en dit ook te laten gelden voor nieuwe stichtingen zonder winstoogmerk die zich in de toekomst in het centrum vestigen. Solly, hartelijk dank. Ik kijk even of er vragen zijn. Mevrouw Tuinbeek, CDA. U vertelde dat u betrokken bent bij de oprichting. Kunt u vertellen op welke manier... Sorry, ik kan het niet goed verstaan. Sorry. U vertelde dat u betrokken bent bij de oprichting. Kunt u vertellen op wat voor manier u betrokken bent geweest bij die oprichting? Nee, we zijn daar niet bij betrokken. Het is net ook wel door de Hussemers aangegeven. Ik denk dat alleen de leden van de HVO erbij betrokken zijn. Het enige wat gebeurd is, is dat wij begin dit jaar een presentatie hebben gehoord. Daar is ook aangegeven dat wij ook mee zouden moeten betalen aan dit fonds. Ik heb vervolgens geprobeerd via de HVO de stukken te krijgen, dus het voorstel zoals hier ter tafel ligt. Ik heb daar eigenlijk helemaal geen antwoord op gekregen en dat verbaast mij. Ik ben er ook een beetje kwaad over geweest. De eerste mail is helemaal niet beantwoord. De tweede mail kreeg ik een excuus. Sorry, we hebben het heel erg druk. Ik heb vervolgens gevraagd of ik in contact kon komen met de mensen die dit voorstel hebben opgesteld. Dat heeft geduurd tot ongeveer anderhalve week geleden. Toen was ik met vakantie. Dus ik heb afgelopen dinsdag, toen ik weer terugkwam, heb ik voor het eerst kennis kunnen nemen met de inhoud van het voorstel. Dank u wel. Verder nog iemand die... Meneer Moerman, fractie Partij van de Arbeid. Ja, dank u wel. Even dezelfde vraag eigenlijk als aan de eerste spreker. Bent u überhaupt tegen de invoering van een dergelijke belasting? Of zegt u van nou, als je nou bijvoorbeeld die onderste staffels naar beneden haalt, dus dat bedrag flink omlaag zou kunnen halen, dan zijn wij geen tegenstander meer? Ik dacht dat ik net had aangegeven dat ik op zich het een goed idee vind om de kosten te laten dragen door diegenen die daar het meest profijt van hebben. De kleinere ondernemingen, ben ik ook met de spreker van de Hussemers eens worden, vind ik heel zwaar belast ten opzichte van degene die
dan beter zouden kunnen dragen. Als stichting hebben wij een ander probleem. Wij hebben geen winstoogmerk. We moeten ons zien in stand te houden. Dus dat is eigenlijk hetgene waar we mee bezig zijn. En een dergelijke belasting, ik heb net gezegd, het is 40% van wat wij op dit moment overhouden. Maar zodra de omzet wat daalt, dan komen we al heel snel in de rode cijfers. En dat gaat gewoon niet. Dus wat ons betreft zou ik eigenlijk willen pleiten om stichtingen sowieso uit te sluiten. En daarnaast denk ik dat het op zich ook geen slechte zaak zou zijn om de kleinere bedrijven gewoon minder te belasten. En misschien startende ondernemers die eerste paar jaar misschien wel helemaal geen belasting daarvoor te laten betalen, zodat ze een beetje een goede start kunnen maken. Maar dat het betaald moet worden, natuurlijk. Maar kijk dan ook van wie hebben er het meeste profijt van. En mijn persoonlijke mening is dat vooral de horeca die met terrassen in Ommen zit, het meest profijt heeft van mensen die heel graag in Ommen blijven hangen, ook 's avonds. Dank voor uw antwoord. Ik kijk nog even rond. Er zijn geen verdere vragen. Dan wordt u hartelijk bedankt. En is de beurt aan meneer Hamming, die namens zichzelf komt inspreken. Meneer Hamming. Ja, ik spreek namens mezelf. Ik ben geen ondernemer. Ik ben geen lid van een politieke partij. Maar ik vind het ontzettend fijn dat ik hier vanavond mijn zegje mag doen over dit iets wat toch wel heel erg belangrijk is. Ik ben een inwoner van de gemeente Ommen. En ik vind dat inwoners van de gemeente Ommen op den duur weer trots moeten worden op hun stad. En dat ondernemingsfonds kan daar een bijdrage. Maar ik zal het kort houden. Het heeft al lang genoeg geduurd, deze hele procedure. Niet die insprekers van vanavond, maar de jaren hiervoor af. Zojuist liep ik nog een rondje door Ommen. Door het centrum dan alleen. Wat is er toch een ontzettend aantrekkelijk stadje geworden. Door alle dingen die de laatste jaren zijn geïnvesteerd en uitgevoerd. Er is heel veel veranderd en verbeterd. En er zijn uiteraard ook nog kleine dingen waaraan gewerkt kan worden. Maar dat kan in alle rust geschieden. Maar onlangs zei een horecaondernemer tegen mij, Klaas, het centrum van Ommen, dat is nu net een hele mooie auto. Alleen er zit nog geen motor in. Er moet wat gebeuren. Het is niet helemaal waar, maar ik snapte wel wat hij bedoelde. En daarover gaat u volgende week een beslissing nemen in de gemeenteraad. Het was een hele lange weg. Ik zei net al, ongeveer 5 jaar, 6 jaar... 2013, juni, dat is 5 jaar geleden dus, toen was er al een plan om een reclamebelasting in te voeren. De heer Peter van Kampenhout, heb ik even opgezocht, die is ingehuurd toen door de gemeente om een nota te schrijven, een reclamebelasting in Ommen, een goede zaak. Ik heb het vanmiddag nog even nagelezen. En er staan eigenlijk precies dezelfde dingen in die nu ook nog spelen. In diezelfde maand, juni 2013, was er een vergadering, of een bijeenkomst eigenlijk, van alle winkeliers en ondernemers uit het centrum in het pand waar nu Univé gevestigd is. Er was een gigantische opkomst en er was een geweldige sfeer. En ik had het gevoel op die avond, met al die ondernemers in die geïmproviseerde ruimte waar geen stoelen stonden, maar iedereen zat een klein beetje op de grond en op een campingstoeltje, dat men wil wat. Er werden flipovers volgeschreven. Er was een centrummanager uit Ede, er was meneer Pel uit Zwolle die een goed verhaal hield. Het was gewoon iets waar iets mee moest gebeuren. Dus eigenlijk in het najaar, na die zomer van 2013, dacht ik, nu moet het gaan gebeuren. Toen is er een hele bende gebeurd, zal het overslaan, dat is allemaal geschiedenis. Maar eigenlijk in oktober 2013 kwam het een klein beetje tot stilstand, die hele beweging. De SPO werd opgericht. U weet waartoe dat geleid heeft, of juist niet geleid heeft. Maar gelukkig gingen die bouwkundige en die infrastructurele ontwikkelingen wel door. Het centrumgebied kreeg steeds meer allure en de connectie met de Vecht kwam tot stand. Op verzoek van de toenmalige burgemeester schreef ik een concept voor een soort marketingplan, heel globaal. Dat was in september 2014 trouwens, dat was een jaar later. In 2015, in juni, om de leegstand te bestrijden, toen werd mij gevraagd, denk eens na over wat kunnen we toch doen met de Kerkstraat. Daar heb ik een plannetje voor geschreven, van Kerkstraat tot Ambachtstraat. Ik heb het eventueel nog beschikbaar, maar het is misschien niet zo actueel meer.
Bovendien deed ik toen een suggestie om een 11 aprilplein-plan te maken. Om niet te gaan kijken van wie komen daar als huurders naartoe. Maar daadwerkelijk zelf te gaan kijken wat voor branches missen wij in Ommen en willen we daar naartoe trekken. Maar ja, dat was 2015. In oktober wordt er gedacht over het aanstellen van een centrummanager. Maar wat moet die doen? Is er een functieomschrijving? Dat was er niet. Dus ik heb toen ook weer meegewerkt aan een soort functieomschrijving, een concept daarvoor voor een centrummanager. 2016, september. Het gaat grote stappen. Actieplan centrumontwikkeling Ommen wordt goedgekeurd door de gemeenteraad. En dan heb ik er 5 vraagtekens staan. Ik ben even uit de relatie geweest door ziekte. Ik weet niet precies wat ermee gebeurd is, maar ik heb er na die tijd niks meer van gehoord. Maar een half jaar later, juli 2017, een ronkend persbericht. Gemeente Ommen verschijnt in de pers. Actieplan voor een gezond en dynamisch centrum Ommen. Ik heb de advertentie wel gezien, maar het plan helaas niet. 2018. ZP Ommen organiseert een politiek café. Ik heb gevraagd, mag ik daar als ambteloze burger ook naartoe? Ik was welkom. En ik vond het fantastisch. Meneer Hamming, meneer Hamming? Ja. Ik val u 5 minuten. Excuses, even in de reden, omdat de 5 minuten van uw spreektijd voorbij is. Dus sorry. Ik wil u eigenlijk graag vragen om, mede gezien de volle agenda van vanavond, om tot een afronding te komen. Ik ga dat... Wat gaat er nu echt gebeuren? Ik zal een paar dingen overslaan. Er ligt nu het plan voor de reclamebelasting. In 2019 kan dat in werking treden. Het ondernemingsfonds kan er zijn. Er zijn uiteraard nog dingen die nu uitgekristalliseerd moeten worden. Zoals bijvoorbeeld die staffel. En wat doe je met bedrijven of stichtingen met een ambi-status. Maar ik vind gewoon dat we nu de kans moeten grijpen. Al die neuzen dezelfde kant op krijgen. Dit moet gewoon doorgaan. Op een of andere manier. Want ik wil als inwoner van Ommen trots zijn. En ik wil ook hebben dat de andere inwoners van Ommen over 2-3 jaar hartstikke trots zijn op hun stad. Want zij zijn de beste ambassadeurs voor Ommen. Dank u. Ja, maar als u nog even wacht, dan kijken we rond of er vragen zijn voor u op dit moment. En dat is niet het geval, dan wordt u hartelijk bedankt. En kunnen we door naar de inhoudelijke bespreking, de eerste termijn. En ik geef graag het woord, omdat ik aanneem dat iedere fractie hierover het woord zal willen nemen, geef ik het woord aan de fractie van het CDA en ik verwacht mevrouw Tuinbeck. Mevrouw Tuinbeck, u heeft het woord. Dank u wel, voorzitter. Het CDA vraagt zich met betrekking tot de bijdrage aan het ondernemersfonds af wat te doen met kleine ondernemingen in Ommen. We hebben het zojuist al gehoord, die een maatschappelijk nut hebben, zoals bijvoorbeeld de Wereldwinkel of de Klaproos. Er zijn nog meerdere voorbeelden. In de presentatie wordt gesproken over een staffeling gebaseerd op de WOZ-waarde van de panden. Het CDA vraagt zich echter af of het ook mogelijk is om maatwerk toe te passen of om een differentiatie in het kader van ondernemingen toe te passen. Hoe kijkt u aan tegen de opmerking van de heer Solly van de Wereldwinkel met betrekking tot het niet verplicht stellen aan meedoen van de reclamebelasting? In het voorstel staan ook 5 doelen voor de stichting Ondernemersfonds Ommen. Gezien deze 5 doelen vraagt het CDA zich af of de samenwerkende verenigingen hebben nagedacht over een mogelijke verdere intensivering van deze samenwerking. De 5 doelen zijn namelijk niet specifiek en wij denken dat mogelijk alle verenigingen achter zich deze doelen kunnen scharen. In het voorstel staat ook dat binnen de stichting een onafhankelijk voorzitter wordt aangesteld. Heeft Ommen niet al een centrummanager? En is dat niet de taak voor deze persoon als een verbinder tussen de ondernemers onderling en ook daarnaast als verbinder tussen ondernemers en een gemeente? Is deze onafhankelijk voorzitter ook meegenomen in de financiën? Hoe moeten we de taak van de accountmanager bedrijven van de gemeente Ommen hierin zien? En in de presentatie staat op sheet 5 een eerlijke verdeling van lusten en lasten. Ondernemersfonds van en voor alle ondernemers. Hoe wordt die eerlijke verdeling van lusten en lasten vormgegeven? In het voorstel staat dat de ondernemers zelf meer gaan doen. Dat past volgens het CDA prima in de participatiesamenleving. Hoe wordt dat zichtbaar en willen ondernemers dat en kunnen zij hiervoor tijd vrijmaken? En nog een klein vraagje. Vanmorgen is om 9:45 een brief binnengekomen van mevrouw Klein-Herenbrink. Die kregen we via de mail. Ik vroeg mij af wanneer deze bij de griffie is binnengekomen, want er staat namelijk geen datum op de brief. Dat was het. Dank u wel.
Ik hoor van de griffie, mevrouw Tuinbeek, om die vraag die u als laatste stelde maar meteen te beantwoorden, dat die vanochtend is binnengekomen. En daarmee geef ik het woord aan de andere kant van de tafel, de fractie van de ChristenUnie, meneer Van der Morren. Ik dank u wel, meneer de voorzitter. Bij de bespreking van dit onderwerp in onze fractie viel het woord spagaat. En ik denk dat, gelet op wat we zojuist gehoord hebben, dat het niet heel erg vreemde gedachte is. Ook niet om dat te noemen. En waarschijnlijk herkennen onze collega's dat ook wel. En om maar direct duidelijk te zijn, onze fractie vindt een ondernemersfonds van deze tijd. En in dit opzicht is Ommen zeker niet uniek. We beseffen heel goed dat we als raad, als gemeente, wordt dan ook wel genoemd in de stukken, hierin geen grote rol spelen. Vooral een coördinerende rol. Het zijn de ondernemers zelf die het moeten doen en volgens de stukken ook hebben gedaan. Tegelijk neemt dat niet weg dat de raad verantwoordelijk is voor de vaststelling van de verordening reclamebelasting. Is ook een wettelijke mogelijkheid. En daarmee wordt het opleggen van verplichtingen aan ondernemers in een bepaald gebied een feit. Zoals gezegd, meneer de voorzitter, het is een goede zaak om een ondernemersfonds op te zetten en daarmee om een boost te geven. We hebben wel wat vragen bij het beweerde draagvlak onder de ondernemers. Bij de insprekers zojuist hebben we dat ook wel laten merken. Want als we bedenken en vinden dat de ondernemers zelf in eerste instantie de omvang van de begroting bepalen om gedachte doelen te verwezenlijken, dan moet naar onze mening ook vaststaan dat inderdaad sprake is van een groot draagvlak. Laten we maar zeggen, een ruime meerderheid van de ondernemers in dat betreffende gebied. En wij horen geluiden, en dat zullen we vanavond nog wel meer horen, dat daar niet altijd sprake van is van dat ruime draagvlak. Vooral wanneer het gaat om kleinere ondernemers die om verschillende redenen geen zakelijk belang zagen in eerdere samenwerkingsvormen en dat ook nu niet zien. En in een enkel geval zelfs eerder nadeel hebben van meer reuring in het centrum dan voordeel. Ook de verschillende brieven die de Raad van Ondernemers ontvingen, ook daar hebben we het zojuist over gehad, laten datzelfde beeld zien. En naar onze mening kan de start van het ondernemersfonds zorgen voor aanscherping van verschillen in plaats van samenbindend werken. En dat was toch een van de doelen. De vraag is dan welke belangen daarmee worden gediend. Opvallend is trouwens dat het raadsvoorstel voortdurend spreekt van breed gedragen voorstel. Ook is een term groot draagvlak, ook zie je het merendeel. De concept uitvoeringsovereenkomst noemt als overweging de stichting, en ik citeer ongeveer, de stichting met ondernemers uit het centrum van Ommen heeft het plan opgesteld en heeft daarmee, let op, de verwachting dat er een ruim draagvlak bestaat voor de invoering van reclamebelasting. Dat is vreemd. Volgens onze fractie sporen deze teksten niet heel erg goed met elkaar. Er is iets, of je verwacht iets. Het is één van beide. En onze vraag is, en die blijft, hoe groot is dat draagvlak nu eigenlijk? En over het concept uitvoeringsovereenkomst gesproken, wijzigingen in de statuten en andere belangrijke documenten van de stichting, die worden onverwijld doorgegeven aan de gemeente. En als dat al voor de wijzigingen geldt, meneer de voorzitter, dan stelt onze fractie het wel op prijs om nu geïnformeerd te worden over de conceptstatuten sowieso. Ook is van belang, en dat kwam net al naar voren, toen had het CDA over de onafhankelijk voorzitter. Ik wijs erop dat er staat eventueel een onafhankelijk voorzitter. Vandaar dat we wel enig belang hebben bij de conceptstatuten wat daarin komt te staan. Omdat we denken dat die onafhankelijkheid een must is. Onder risico's wordt in het raadsvoorstel de discussie over de reclamebelasting genoemd. En onder dat kopje wordt ook de evaluatie van de verordening en het functioneren van het ondernemersfonds genoemd. Niet genoemd wordt wanneer die evaluatie plaatsvindt. Wij zouden graag willen weten wanneer vindt die plaats. Geen vraag, maar wel een opmerking. Onze fractie vindt de zogeheten perceptiekosten, en dan praat je over 12.000 euro, absoluut niet in verhouding tot de begrote inkomsten uit de reclamebelasting. Zij het dan in jaar 1 die in inkomsten die 69.000 betalen. 12.000 ten opzichte van 69 vinden wij redelijk absurd. Ten slotte, meneer de voorzitter, het gaat om een ondernemersfonds met prachtige doelstellingen. Het bevorderen van samenwerking tussen ondernemers. Zoals net mocht blijken, hebben we daar een beetje onze vragen bij, maar dat horen we graag hoe dat loopt.
Een tweede doel is het stimuleren van ondernemerschap. Een derde, verbeteren van leefbaarheid en veiligheid. En dat is even eentje om te onthouden. Promotie en marketing van het winkelgebied. En de laatste, organisatie van evenementen en activiteiten die om en op de kaart zetten. En wat ons hierbij opvalt, met name bij het puntje 3, dus verbeteren van die leefbaarheid en de veiligheid. En 5, het organiseren van evenementen en activiteiten in Ommen. Daar wordt met geen woord gesproken over de inwoners. De heer Hamming had het wel over als inspreker van dat hij als inwoner trots moest zijn op. Ik had de vraag hoe hij dan keek tegen het inschakelen van inwoners bij, bij het, de agenda van die op te richten stichting. Maar ik realiseerde mij dat ik weet dat de heer Hamming op een andere plek woont, tenminste voor zover ik weet, dan in het centrum. Wij vinden dit onderwerp in eerste instantie natuurlijk een onderwerp wat ondernemers aangaat. Maar juist bij de onderwerpen die ik net noemde, zijn ook inwoners betrokken. En graag zien wij als fractie dat die ook op een of andere manier betrokken raken bij de plannen voor die leefbaarheid en die evenementen. 1. Is hieraan gedacht? Zo ja, hoe? Zo nee, waarom niet? Tot zover, meneer de voorzitter. Meneer Van der Molen, hartelijk dank. Dan geef ik het woord graag aan de fractie van de VOV. Meneer De Jonge. Voorzitter, u maakt er een mooie golfbeweging van, zie ik. Ja, voorzitter, voor ligt de reclamebelasting. Maar dat is eigenlijk waar wij als raad over gaan. Om het innen van de reclamebelasting en de uitvoer van die reclamebelasting door te sluizen naar een ondernemersfonds. Voorzitter, ik heb bij een van de insprekers gehoord van het moet een soort vervanging zijn voor de contributie van een vereniging. Voorzitter, ik ben al vanaf 1971 lid van de vakorganisatie en daar hebben we dezelfde discussie. Van wie geen lid is van de vakorganisatie is een freerider. En toch ben ik altijd tegen geweest om mensen te verplichten om lid te zijn van een organisatie. Dus ik wil dat loslaten. Ik wil dit loslaten van de verplichte contributie van een vereniging of niet. Ik zie dit als een nieuwe stap naar het reclamefonds. Of de reclamebelasting en het ondernemersfonds. Voorzitter, de heer Hamming die gaf ja, in die tijd werd ik er ook wel een beetje warm van. Die keek even terug van naar de geschiedenis. En in 2013 en daarna hebben we hier in deze raadzaal een zeer pittige discussie gevoerd over reclamebelasting, gevelbelasting, WOZ en alles wat daarbij zat. En ik herinner mij dat daar ook een beetje hetzelfde speelde dan wat er nu speelt. Als ik de insprekers hoorde, maar ook de brieven die wij binnen hebben gekregen en een artikel in de krant. En dan moet ik even tussen aanhalingstekens erbij vermelden dat ik er wel van geschrokken ben dat een aantal ondernemers zeggen van wij durven niet vrij onze mening te vertellen. Dat heb ik in de krant gelezen. Ik heb vanmiddag een ondernemer aan de telefoon gehad die hetzelfde vertelde. En in de brief lees je dat ook al een beetje. En een inspreker die suggereerde dat ook wel eens. Daar ben ik van geschrokken, voorzitter. Voorzitter, en als ik nu weer kijk, want mijn fractie is voorstander van een reclamebelasting en dat te vertalen naar een ondernemersfonds. Wij hadden het liefst gezien dat daar alle ondernemers van Ommen aan deel zouden nemen, maar het zou misschien een mooie stad zijn om in het centrum te beginnen. Voorzitter, wat ik jammer vind is dat, en dat blijkt al uit de insprekers, dat niet iedereen betrokken is geweest in het voortraject. En dan wil ik, als het u mij toelaat, ik zal het daarna kort houden, beloof ik u, even terug naar iets wat Candy ooit zei. Die zei van, als je iets voor me doet en je doet het zonder mij, dan ben je tegen mij, voorzitter. En wat ik nu zie, wordt daar zoiets gecreëerd. Al de brieven, de insprekers. En eigenlijk komt bij mijn fractie het gevoel op van, laten we dat nou eens overdoen. En laten we nu eens al die ondernemers en ook de kleine ondernemers en de stichtingen betrekken van op welke wijze dat ondernemersfonds moet creëren. Want wat ik nu zie is, het woord werd al gezegd van meneer Van der Mooren van, ja, wat moeten we hier? Hè? Ik zit in tweespalt. Wat ik zie, voorzitter, is, en dat is voor mij de derde of de vierde keer daar waar het gaat over een vorm van reclamebelasting, dat wij een Salomons oordeel moeten vellen over de belasting en hoe die uitgevoerd was in het ondernemersfonds. En eigenlijk, voorzitter, heeft mijn fractie daar weinig zin in. En ik zou toch een dringend beroep willen doen aan het college, en misschien ook om dat samen te doen met de HVO en de Koninklijke Horeca Nederland Ommen, om eens te kijken van hoe we die mensen die hier ingesproken hebben, de brieven geschreven hebben, de stichtingen, de kleine ondernemers, kunnen betrekken voor het tot stand komen van die reclamebelasting. En dan zou ik daar een beroep bij willen doen om te kijken naar een facering. Een andere facering dan hier voorgesteld wordt. Want het bedrag tussen de 400 en 700 euro, daar vind ik ook wel wat van.
He, want 400 euro aan de onderlat is wel heel veel. En je zou voor bepaalde ondernemingen kunnen zeggen dat die 700 euro aan de bovenkant wel heel weinig is. Voorzitter, wat ons betreft moet daar een oplossing voor komen. Want anders zit ik over 14 dagen volgende week, als dit aan de orde is, wel met een behoorlijk dilemma. Want wij zijn voorstander van, heb ik u net al aangegeven, van een soort van dit soort constructies. Het liefst zouden we het wat groter zien, maar we zouden dit als mooie basis zien. Dus een bedwingend beroep om daarop te reageren en te kijken of daar een oplossing van te vinden is. Ja, voorzitter, en dan tot slot, want ik heb u beloofd om het kort te houden, nog een aantal punten. Want ik heb gelezen volgens mij dat de indexering van het bedrag 25 euro is per jaar. Waarvoor wordt daar niet voor gekozen van om dat in procenten te doen? He, want 25 euro per jaar, dat gaat nogal behoorlijk hard. En als je dat in een percentage doet, dan kun je daar nog een mooie afweging in maken. Voorzitter, wat mij ook in opkomt, en ik heb dat in een aantal andere bijeenkomsten ook al eens betoogd. Van wat gaan we nu doen met al die gesubsidieerde clubjes he, die ook op die markt bezig zijn om op de kaart te zitten. Nemen we daar afstand van, nemen we die rol over en vervalt dan de subsidie voor dat soort instellingen mee. Even kijken, want ik had nog één ding, voorzitter, volgens mij. Ja, dat is, goed, andere fractie heb ik ook al aangegeven, in de vorm van de voorzitter. Mijn fractie die zou niet graag willen dat we terugvielen naar datgene wat er bij de Stichting Promotie Ommen gebeurd is. Dus er moet wel een soort controle zijn op de begroting van het ondernemersfonds, de uitvoering ervan. Om te voorkomen dat er, met respect voor iedereen, om te voorkomen dat we weer in zo'nzelfde gat vallen. Dus ik zou graag willen zien dat er een verantwoording afgelegd wordt, dan wel aan de gemeenteraad of aan het college. Daar kunnen we in zo'n vordering dichttimmeren om te voorkomen dat we weer in een hoop discussie en ellende vallen. En daar wil ik het hier even bij laten, voorzitter. Meneer de Jonge, dank u wel. Dan geef ik het woord aan de fractie van de LPO. De heer Remmers, u heeft het woord. Dank u wel, voorzitter. Ik zit even te kijken van wat er allemaal al gezegd is. En dat is heel lastig. Dus misschien dat er een dubbeling in zit. Maar toch. Het ondernemersfonds. Nou, de LPO heeft uiteraard de stukken gelezen. En in het eerste stadium, wat al aangegeven is, hebben we ook al kennis mogen maken met de plannen. En de LPO, laten we dat voorop stellen, ondersteunt de doelstellingen van het ondernemersfonds. De samenwerking die gezocht is tussen detailhandel, horeca en vastgoed vinden wij een prima zaak. Ook in dit opzicht maken we samen ommen. Toch heeft de LPO wel een aantal vragen. De eerste vraag gaat over de gebieden waar de reclamebelasting gaat gelden. Elke grens is discutabel, dat voelen wij ook aan. Maar de keuze voor het spoor aan de zuidelijke kant, waarbij er toch nog recreatieve spelers verderop bevinden, of de Albert Heijn aan de noordkant, daar is best iets over te zeggen. En welke discussie gaat dit intern in Ommen opleveren? De hoogte van de bijdrage, daar is al heel veel over gezegd, is gebaseerd op de WOZ. Ook hier is weer elke keuze discutabel. En als onderbouwing wordt gegeven dat het weinig verzwaring met zich meebrengt omdat de bijdrage aan de HVO en andere activiteiten komt te vervallen. Behalve natuurlijk, en het werd vanavond al duidelijk, als je geen lid bent en niet meedoet aan andere activiteiten. En mede op basis van de brief had ik hier nog staan, maar ik kan er nu aan toevoegen en de insprekers. Hoe gaan we hiermee om en is WOZ dan de juiste grondslag? En de daarom vraag is van zijn er ontheffingen mogelijk? Nou, dat werd in dit geval door de stichtingen dan op ingespeeld. Dat zou een mogelijkheid kunnen zijn. Het derde punt, en de heer Van der Moor gaf het al aan, maar ik wou hem nog iets sterker maken. De jaarlijkse perceptiekosten. 12.000 euro om 69.000 euro op te halen. En bij die 69.000 is het zelfs 25.000 euro incidenteel. Dus 25.000 euro uitgeven om 69.000 euro op te halen. Waarbij de gemeente het eerste jaar 20.000 subsidie verstrekt. Graag ontvangen wij een onderbouwing van deze kosten. En met de vraag of dat niet anders kan. Dit vinden we ver uit verhouding. Tot slot, ik kan het toch niet laten, ondanks dat de heer De Jonge het al noemde. De gekozen vorm is de stichtingsvorm. We waren benieuwd of de pandeigenaren al een plek gaan krijgen in het bestuur. Of daar al wat duidelijkheid over kan gegeven worden. En in het verleden hebben we natuurlijk eerder met stichtingen te maken gehad. En dat is ook wat de heer De Jonge bedoelde. Waarbij het erg moeilijk bleek om inzage te krijgen hoe de gelden besteed waren. Dus we maken daar graag hele concrete en hele duidelijke afspraken over. Tot zover, voorzitter. Meneer Remmers, dank u wel. Dan gaan we naar de fractie van D66. Mevrouw Wernas, u heeft het woord. Dank u wel, voorzitter.
Nou ja, het meeste is inderdaad al gezegd en wij voelen het ook vooral de spagaat die er wordt neergezet. En wat ik regelmatig terugkrijg, of wat wij regelmatig terugkrijgen, is toch inderdaad dat de HVO wel wordt meegenomen, maar de niet-leden niet in het verhaal. En dat is niet alleen bij dit verhaal, maar bij meerdere verhalen om tot stand te komen waarvan wij ons wel afvragen hoe is dit zuiver verlopen om toch iedereen mee te nemen, omdat dit een algemeen plan is om neer te zetten. Waarin wij wel voorstander zijn om breder wat te dragen, zodat we in bredere ook wat in Ommen kunnen doen. Daarbij ook niet te vergeten van in hoeverre worden bewoners of eigenlijk inwoners meegenomen hierin, omdat zij ook grotendeels leidend zijn in wat er in Ommen allemaal speelt en wat er al dan wel niet leuk is. En niet alleen de toerist voor een aantal maanden in het jaar. Want ook Sinterklaas wordt gevierd en dan hebben we minder toeristen binnen Ommen. Daarbij wat ik niet zo snel teruglees en een angst die ik toch ook wel hoor bij de kleine ondernemers, vooral bij de stichtingen die gesproken hebben, is wat als de economie slechter gaat of eigenlijk weer instort. Het is een angst die nog veel leeft, het is onlangs geweest. Mensen zijn nog bouwende, maar wat nu als die instort en mensen kunnen het echt niet meer betalen? Gaat dan de voorrang naar de pot om het te kunnen betalen, of is het voorrang bij de medewerkers of bij de ondernemers om overeind te blijven? Tot zover. Mevrouw Wenners, dank u wel. De fractie van de Partij van de Arbeid, meneer Moerman. Ja, voorzitter, dank u wel. Het meeste is inderdaad al gezegd. Ik heb ook even teruggezocht in 2013 in de regionale krant. Wat stond er weer precies over? Nou, veel geharrewar is de hele zaak van afgeblazen. Dat was een beetje de kernachtig wat in 2013 de orde was. Dus laten we nou proberen dit keer anders te doen. Ondernemersfonds, ja, prima. Wat betreft de staffeling zijn wij het volledig eens met wat de heer de Jonge al zei. Die ondergrens van €400 is veel te hoog en de bovengrens is wellicht wat te laag. Wat betreft de begrenzing bij Ommen Zuid en Ommen Noord en er bijzonder veel vraagtekens te stellen. En als het gaat om het draagvlak, de heer Vermoren vroeg het ook al. Of er sprake is van genoeg en voldoende draagvlak, die zorg is na vanavond niet afgenomen, maar alleen maar toegenomen. En wat mij betreft zou je sowieso de stichting met de ambi-status zou je sowieso moeten vrijstellen. Maar goed, om het verkrijgen van de ambi-status kost ook weer heel wat. Dus dan zou je andere stichting weer tekort doen. Dus dat is ook weer echt een dilemma waar je in zit. Maar goed, tot zover onze bijdrage. Dank u wel, meneer Moerman. En dan is als laatste fractie de fractie van de VVD aan de beurt. En dat gaat worden mevrouw Lagas, zo te zien. Mevrouw Lagas. Ja, nee, die doet het wel. Mevrouw Lagas, het heeft alles schijn van dat die laatste tik. Oh, hij doet het. Nee, dat is een ander kaartje. Mevrouw Mijn Smits. Kaartje doet het niet. Ja. Ik had al geen mail meer. Ik kon niet meer in RIS. Ik kon niet meer in Notibox. Ik heb digitaal ontslag gekregen, blijkbaar. Maar goed, dat zal ik dan nog wel nader horen. Besprekers voor mij al aangaven, eigenlijk zijn de vragen die we hadden eigenlijk allemaal al gesteld. Dus die ga ik ook niet herhalen. En ik wil er alleen even op wijzen dat het, wie weet het beter dan ik, hoe vaak we het hier al over gehad hebben. Over het ondernemersfonds en de wens daarvoor. Sterker nog, ik heb al eens geroepen, ik wil het er nooit meer over hebben. Maar goed, we ontkomen er niet aan. We moeten over 14 dagen een raadsbesluit nemen. En daarom wil ik toch nog wel eventjes een bijdrage leveren. Want ik denk dat het heel belangrijk is om even naar die stichtingen te kijken. Want dat zijn inderdaad geen ondernemers. Dat lijkt me logisch. En ik kan me voorstellen dat het lastig is om... Kijk, tussen nu en 14 dagen is het niet mogelijk, denk ik, om allerlei dingen nog te gaan bespreken en te onderzoeken. Of de portefeuillehouder zegt van nou, dat gaat ons lukken samen met de mensen die dit opgezet hebben. En ik denk dat het voor de raadsleden belangrijk is, want het stond echt niet echt goed in de stukken hoe het proces tot stand is gekomen. Wanneer, waar het gestart is, wie eraan deelgenomen hebben, hoe de uitnodiging gegaan is. En wat de uitnodiging was van die bijeenkomst in februari. Waar net ook door de insprekers op geduid werd. Maar verder sluiten wij ons aan dat het handig is om een dergelijk systeem te hebben. En in ieder geval sowieso voor zorgen dat geen enkele ondernemer onder een bestaansminimum komt, lijkt ons logisch. Mevrouw Lagas, ook u hartelijk bedankt. Het viel me op dat u impliciet al aangaf behoefte te hebben om over 14 dagen dit voorstel te bespreken. Dus daarmee hebben we het eigenlijk als bespreekstuk al gedefinieerd. En wil ik graag het woord geven aan de portefeuillehouder, meneer Schelen. Aan meneer Faier. Maar
Voordat we dat doen, wil ik u graag melden dat het mij is opgevallen dat u bij uw inbreng in deze eerste termijn veelvuldig uw mening heeft geventileerd en dat er relatief weinig vragen gesteld zijn. Dus ik hoop voor u van harte dat uw vragen door het college, dan wel door de portefeuillehouder, zijn opgepikt en dat u wordt bediend zo dadelijk. Het woord is aan meneer Faier. Dank u wel, voorzitter. Nee, ik dacht, of zal ik naar de sprekersstoel gaan? Want ik heb heel veel vragen genoteerd namelijk. Zelfs zoveel dat ik dacht van, u zou ons als college wel helpen als technische vragen echt van tevoren misschien even zouden komen. Ik denk dat dat de kwaliteit van het debat ten goede komt. Maar dat is een opmerking vooraf. Waarom zijn we deze hele exercitie begonnen? Dat is een vraag die er denk ik wel toe doet. Want als we praten in termen van het hoogste niveau belangen, wat willen we bereiken, zoeken we het goede voor Ommen, dan denk ik dat een gemeenschappelijke delen groter is dan aanvankelijk lijkt en heel veel kritische noten zijn geplaatst. U heeft als raad actieplan vastgesteld voor centrumontwikkeling en daar is voortvloeiend komt het ondernemersfonds met alles als doel een vitale binnenstad. Wat is een vitale binnenstad? En dan denk ik dat het kleuren verschilt. De ene denkt aan dit, de ander denkt aan dat. Als ik het mag samenvatten, dan denk ik wat het college voorstelt. Dat is een vitale binnenstad. Dat is een binnenstad die ook bestand is. Tegen als er een keer een stootje komt. Er is genoemd wat als de economie bijvoorbeeld wegzakt. Maar ook dat er samenwerking tussen ondernemers op gang komt. Ik denk dat we blij mogen zijn dat we staan waar we nu staan. In de zin van dat er toch vanuit de werkgroep met draagvlak van de ondernemersvereniging gewerkt is en dat er nu een voorstel voor ligt. Ik denk dat het in de geschiedenis van Ommen inderdaad een kans is. Voor het college is het niet zozeer de zaak van voeren we het ondernemersfonds en daardoor die reclamebelasting in. Ik denk dat het geen vraag moet zijn, maar meer de vraag hoe doe je dat? En u heeft terecht heel veel vragen gesteld over het proces. Want als je een goed proces voert, heb je een goed resultaat. Dat ben ik heel gauw met u eens. Ik zal de vragen even bij langs gaan. En dan hoop ik dat ik niemand tekort doe daarmee. Heel veel vragen gingen over wat niet-HVO-leden. Ik denk dat de HVO er goed aan heeft gedaan door samen met de Koninklijke Horeca Nederland en de ondernemersvereniging om en samen die werkgroep te vormen. Zodat het geen feestje is van één belangenorganisatie. Maar dat het wel gaat om de binnenstad. Wat zijn dan ondernemers? Ja, ik denk dat je toch als je kiest voor een kernwinkelgebied, dat ondernemers dan ook ondernemers zijn. Ik wil hier de zachtere sector niet mee tekort doen, maar ik denk dat het onomstotelijk is en ook eerlijk is om gewoon te zeggen, ondernemers moeten ook in die zin kunnen ondernemen en ook wat kunnen. Als u zegt, ik vind de range 400, 700 euro te veel. Dan denk ik, raad, ga alsjeblieft niet al het werk van de werkgroep overdoen. Ik zou dat jammer vinden, want dan gaat u alles weer overdoen. En dan zie ik wel een herhaling van de geschiedenis 2013 in die zin. Maar dan denk ik, ja, een beetje ondernemen met respect moet dat kunnen betalen. Zowel die 400 aan de onderkant als de 700 aan de bovenkant. Als u als raad zegt, wij willen daar mensen van, of ondernemingen, of bedrijfjes, type winkels die in dat gebied zitten, die willen wij ontzien, dan laat ik dat aan uw creativiteit. Dat u zegt, dat wil ik met een motie of een amendement wil ik daarin bijsturen. Ik denk dat dat zuiver is. Ik wil daarom ook benadrukken, alles wat hier voor ligt is over nagedacht. En daar denk ik, daar zijn ook mensen die er verstand van hebben. Er is begeleiding ook op geweest. Dus er is ook gekeken naar vergelijkbare projecten elders. En er ligt iets heel redelijks voor. De reclamebelasting überhaupt, denk ik. Raad, wanneer voer je een reclamebelasting in? Ik heb het nog eventjes opgezocht vanmiddag. Ik denk, dat moeten we wel even scherp krijgen. Wat is nou veel draagvlak? Wat is heel veel draagvlak? Wat is weinig draagvlak? De wet zegt, raad, voer het in met voldoende draagvlak. Dat is net zo'n woord, ja, hoe objectiveer je nou voldoende draagvlak? Ik zou zeggen, als bestuurder, als er een werkgroep is geweest bestaande uit een combinatie van belangenverenigingen, dan acht ik die kwaliteit dermate hoog dat ik zeg dat moet voldoende draagvlak zijn. U mag daarin met mij verschillen, maar dan denk ik, houdt wel koers. En wat is die koers? Actieplan Centrumontwikkeling Ommen, ondernemersfonds, met als doel dat er beter wordt samengewerkt en dat de relatie tussen de ondernemers en de gemeente versterkt wordt. Alsjeblieft, zet nu door en leg alle aandacht op het hoe.
hoe gaan we het invoeren en niet meer in het of. Dus daarmee alle subvragen, willen we daarmee stichtingen uitsluiten? Het voorstel voorziet daar niet in, maar ik laat het oordeel geheel over aan uw raad. Dus u zegt, ik wil daar de komende tijd toch echt werk van maken. Gezien de agendering voor over 2 weken, en daarmee kom ik op de VVD-vraag terecht, kies ik er niet voor om met het proces terug te gaan in het gebied. Ik vind dat te onrustig. Even kijken. Een vraag is, hoe verhoudt het een zich tot het ander? De centrummanager kan ik mij herinneren en de rol van de onafhankelijk voorzitter. Ik denk dat de onafhankelijk voorzitter, of de eventueel zoals ook gezegd is, dat het benadrukt dat het iemand moet zijn die kundig is en kwalitatief goed is in het leiden van het proces en vooral ook in het uitwerken en omgaan met al deze gevoeligheden. Ik moest denken aan onze principes in de democratie. Als de meerderheid beslist, legt de minderheid er zich bij neer. Maar het sieraad van de democratie is denk ik altijd, en ook in dit proces, hoe houdt de meerderheid rekening met de minderheid? Ik verwacht van de voorzitter dat hij het algeheel belang voor ogen heeft. En dat er goed aandacht is, hoe ga je om met de minder sterke onderneming, wie dat dan ook is. Daar staat geen zins de accountmanagers van de gemeente, denk ik, ter discussie. Want die is voor de hele gemeente, dit is specifiek het winkelgebied. Ik denk dat dat de eenvoudige beantwoording is. De rol van de gemeente, hoe zit dat nou met participatie? Dat vind ik ook wel een leuke. Ik denk dat het heel goed is dat de gemeente Ommen de positie kiest om al hoe meer partner te worden in ontwikkelingen daar waar ondernemers ook aan zet zijn. Je kunt natuurlijk de hele visie hebben van wij laten het los, het is des ondernemers, dat zeggen we niet. We zeggen dit is een verhaal van het in de benen zetten gedurende 5 jaar, daar heeft u de informatie over ontvangen. En dat het heel goed is dat de gemeente in het begin bijspringt, maar dat er wel degelijk die vaste koers wordt gegaan, dat op den duur daar een stichting is waarin ook de gemeente contact mee heeft, goed mee overlegd wordt, maar dat je in een partnerrol komt te staan. Wat is voor mij een partnerrol in die burgerparticipatievraag? Dat is dat niet altijd die aap op de schouders van de gemeente zit, van het lukt wel of het lukt niet, en gemeente, u moet naar links springen of u moet naar rechts springen, willen doorgaan. Maar dat de gemeente zegt, nee, wij agenderen hier een vraag in het belang van onze gemeenschap. Ik zou zeggen, inderdaad, trots op Ommen zijn. Wie en wat is Ommen in dit verband? Ik zou zeggen, wat onze burgemeester vaak zegt, Hanzestad Ommen. In het hart van de vecht. Ik denk dat we daar in een ander verband nog wel wat breder over kunnen spreken. Maar dat dit ook de kern moet zijn voor de komende jaren. Die koers, daar willen we trouw en vast aan blijven. Dus dat over de voorzitter en alles wat daarmee is. De evaluatie, wanneer? U heeft gezien in de stukken dat er jaarlijks een rapportage komt. Ik denk dat het een kleine moeite is dat het in evaluatieve zin wordt gedaan. Zitten we op koers gedurende elk jaar dat we dat aangeven? En de grote evaluatieve vraag is, na 5 jaar, staat ook in de stukken, van gaan we naar een bedrijven-investeringszone of anders. Ik vind dat ook een vraag niet alleen dan voor de gemeente. Ik vind die vraag na 5 jaar vind ik ook echt een gezamenlijke vraag met de ondernemers. Hoe ga je om met inwoners? Ik zou zeggen, laten we ons daar nu niet al te druk over maken. En misschien schrikt u zich. Ik weet niet wat als u dat hoort uit de mond van een portefeuillehouder. Maar ik zeg het hierom, ik zou heel graag de start willen maken en dat samen met die stichting willen uitzoeken. Hoe gaan we om met de ondernemers? Als wij het hebben over het centrumgebied in Ommen, denk ik dat we niet zo smal moeten spreken over ondernemers. In het centrumgebied wonen mensen zelfstandig, er wonen mensen in appartementen boven winkels. Er bevinden zich kerken, er bevinden zich goede instellingen, we hebben alles gehoord en iedereen doet ertoe. Het verzoek van de VOV-fractie. We zouden graag wat overdoen. Ik ben het niet met u eens. Ik sta wel aan uw zijde als u zegt van doe het met mij. Maar dat is voor mij de vraag van het draagvlak. Je kunt simpelweg niet bij deur aan deur langs gaan. Wat bij bedrijveninvesteringszone wel zo is, is het bij het invoeren van reclamebelasting niet zo. Dat is een verschil in proces. Hier is voor gekozen om een brede werkgroep samen te stellen die kennis hebben van het gebied, die kennis hebben van de ondernemers. Ook ik vind het jammer dat er mensen zijn die zeggen het is finaal langs me heen gegaan. Ik denk niet dat dat de bedoeling is.
Ik heb wel gecheckt, heeft iedereen gelegenheid gehad om erbij betrokken te zijn. Op zich was dat zo en toch zijn er mensen die de boot hebben gemist. Dan zou ik nog zeggen, als we doorgaan, kan er nog rekening worden gehouden met deze mensen. Ik zie dat niet als een probleem, als ik eerlijk ben. De indexering, daar heeft de werkgroep ook over nagedacht, een vast bedrag per jaar en niet in percentages. Eventjes kijken. De gebiedsbegrenzing. Ik denk dat dit de meest best, ja, hoe noem je dit nou, het best haalbare voorstel is wat u voorgelegd heeft gekregen. Ook hiervan zou ik zeggen, er is contact geweest, ook trouwens bijvoorbeeld richting de Albert Heijn, weet ik. Als u zegt van, ik ben het daar niet mee eens, ik laat het echt aan uw politieke handwerk in de raad over, dat u zegt, ik heb een beter voorstel voor een gebiedsbegrenzing. Want dit is eindeloze en oeverloze discussie, hoe je de grens kunt bijstellen naar links of naar rechts. Ik zou al die subvragen willen zien in het licht van de koers. Draagt dit bij aan de koers? Zijn we op de goede weg? Komen we naar een versterking van het centrum toe en houden we rekening met allen die ertoe doen? De WOZ, daar vroeg de LPO-fractie heel bijzonder naar. Het is bekend bij dit soort processen en ook uit jurisprudentie dat de WOZ-waarde de meest objectieve waarde is, op basis waarvan reclamebelasting kan worden ingevoerd. Dus dit is niet een kwestie dat ik de wijsheid in pacht heb. Ik zou het niet weten, maar dit is gewoon bekend uit andere processen. Als je doet naar omzet bijvoorbeeld, daar zit nog veel meer werk in en het wordt nog veel meer discutabeler. Dus dat is gewoon uit ervaring gebleken. Twee fracties zeiden de perceptiekosten zijn hoog, dan wel te hoog. Graag onderbouwing, kan het anders. Ik zal u eerlijk zeggen, dit is een inschatting geweest van deskundigen. Het is een deskundigenoordeel. Ik zou zeggen, gewoon aan de slag als het lager is, wat ik hoop en wat ik ook wel vermoed, des te beter. U zult dat terugzien in de jaarlijke rapportage. Mijn verzoek aan u is, breng het niet als breekpunt in het begin van het proces. Komen er pandeigenaren in het bestuur? Het gaat om pandeigenaren, gebruikers, dat die allemaal bij betrokken worden. Ik zou dat zeggen, laat dat alstublieft aan de onafhankelijk voorzitter hoe je zo'n stichtingsbestuur samenstelt. Want ook die samenstelling van het bestuur staat weer in het licht van de doelstelling van het bestuur. En ik kan me niet voorstellen dat pandeigenaren uitgesloten zijn. Wat als de economie instort, vroeg de D66-fractie. Ja, dat zijn de wat-als-vragen die heel moeilijk zijn. Dan kan ik me niet voorstellen dat er een stichtingsbestuur staat die zegt we zijn knalhard. Of er is een gemeente die zegt het is knalhard. Voor uw informatie, voor elke ingevoerde belasting heeft de gemeente nog een hardheidsclausule. Ik vind het niet iets een hardheidsclausule om aan het begin van het proces te zeggen we hebben een hardheidsclausule en komt u maar daar om verzoeken. Ik denk dat de gemeente daar heel terughoudend moet zijn, want er zijn altijd situaties waar overmacht en dat soort dingen spelen. Dus ik vertrouw daarin op de kundigheid van de stichting en het stichtingsbestuur. De PvdA-fractie, ik heb uw vragen meegenomen reeds bij de anderen. U zegt heel terecht, dan moeten we het nu anders doen dan in 2013. Ik denk dat het ook inderdaad onze aller overtuiging is. VVD-fractie, heb ik de vragen gehad. Voorzitter, ik wil het hierbij laten. Meneer Fraaier, hartelijk dank voor de beantwoording in de eerste termijn. En stel ik de tweede termijn aan de orde en kijk in dit geval even rond. En zou graag zien wie de tweede termijn zou willen gebruiken. Mevrouw Tuinwijk. Dank u wel, voorzitter. Ik heb nog een kleine vraag. Is het fenomeen van een stichting in relatie tot de reclamebelasting in de werkgroep CQ Klankbordgroep aan de orde geweest? Kortom, is daar door de werkgroep of klankbordgroep over gesproken? Dank u wel. Dank u wel. De VOV, meneer De Jonge. Ja, voorzitter. De wethouder die houdt het op hoofdlijnen en misschien pas zeer terecht. En misschien heb ik over geen ene vraag, maar een korte reactie. Want als gemeenteraadslid voel ik me verantwoordelijk voor alle inwoners en ook voor minderheden. En dat geldt ook voor ondernemers. Dus in deze wijk ik wel af van wat de wethouder zegt. Ja, wat me ook bij me opkwam, voorzitter, en ja, misschien moet de wethouder daarop reageren van, want als hij zegt van als u wat anders wilt als gemeenteraad, dan moet je maar een abonnement indienen over 14 dagen. Ja, dank je me de koekoek, want dan hoeven we hier ook niet meer bij elkaar te komen in commissie. Want dan had ik vanavond op de camping kunnen zitten achter een lekker glaasje wijn. Want ik wil juist een richting geven
aan het college die verantwoordelijk is om voorstellen aan ons te presenteren. En ik zou, als ik aan de kant van de wethouder zou zitten, dan zou ik me toch heel navoelen als er allemaal amendementen komen, want dan is het huiswerk niet goed gedaan. Hè? Dus ik vind jammer dat de wethouder zo op hoofdlijnen reageert en niet luistert van wat hier in de raad gezegd wordt. Want ik hoor toch wel consensus op een aantal dingen. Hè, en dat gaat over de kleine ondernemingen en de stichting. En juist de handreiking gegeven van kom daar nu mee voor die raadsvergadering met een aanpassing of een stukje ander beleid. Zo moeilijk hoeft het toch niet te zijn en dat voorkomt een amendement, voorzitter. Ja, en misschien, zeg ik dan een beetje kriebelig, was het misschien ook wel verstandiger geweest om de gemeenteraad wat eerder mee te nemen in dit traject. Want dan hadden we misschien een andere discussie gehad, voorzitter. Nou goed, jammer. Ik hoop dat de wethouder toch nog een klein beetje achter zijn oren krabbelt en denkt van dan laat ik nog eens met de organisatoren, de horeca en de HVO rond de tafel gaan zitten om te kijken of we voor die kleine ondernemers. Want ik zou het ontzettend jammer vinden dat de VOV-fractie over 14 dagen tegen moet stemmen omdat er geen oplossing gevonden is voor die toch wel behoorlijk aantal kleine ondernemers en de stichtingen die hier aan het woord zijn geweest. Meneer de Jonge, dank u wel. Ik kijk even rond. Nee. De fractie van de LPO, meneer Remmers. Dank u wel, voorzitter. Ja, voorzitter, in de reactie op de wethouder. Hij gaf zelf aan van laten we het hebben over het hoe en niet over het of. En ik denk juist dat het hier gaat over het hoe, want ik heb niemand gehoord, geen enkele partij, die zei van goh, ik vind het geen goed initiatief. Dus het gaat niet meer over het of. Iedereen zegt van goh, we vinden het een goed initiatief, het moet er eigenlijk komen. Alleen, hoe gaat het er komen? Juist over die hoe zijn we volgens mij aan het praten. En daar hebben we wat vraagtekens bij van is dit de juiste manier? Dus wat dat betreft als eerste reactie. Ik heb onder andere de inspreker horen zeggen van goh, het zou in omgaan over een 3 stichtingen die in het centrum zitten. En ik heb gauw even de stukken erbij gepakt. Stel even grofweg dat 3 keer €500 zou schelen als die buiten schot zouden blijven. En totaal zijn het ongeveer 150 bedrijven, heb ik snel geteld in de stukken, die meebetalen. Dan kom ik ongeveer op €10 per bedrijf. Dus misschien is het iets om eventueel de tarieven bij te stellen of te zeggen van we kunnen dat geld missen. Maar anders de tarieven met een tientje bij te stellen en dan is volgens mij dus voor de stichtingen het al geregeld. En de vraag van de pandeigenaren waar u op terugkwam, die vraag was niet gesteld om ons ermee te bemoeien. In de presentatie die we gehad hebben is ter sprake gekomen dat het juist een optie was en misschien ook wel een wens om juist die pandeigenaren meer te betrekken bij dit hele gebeuren. En daarmee dus ook een zetel te geven in het bestuur. Dus het was meer nieuwsgierigheid van, goh, heeft dat geleid al tot een positief resultaat? En ligt daar misschien een toezegging of is het al straks tot realiteit geworden dat ze inderdaad zitting nemen in het bestuur? Tot zover, voorzitter. Meneer Remmers, dank u wel. Meneer Van der Moren. Dank u wel, meneer de voorzitter. Laat ik misschien wat onverwacht beginnen. Er zit geen enkel punt in deze stukken wat voor ons een breekpunt zou zijn. Dat moet een geruststelling zijn voor de portefeuillehouder. Maar wij vinden wel de beantwoording redelijk idealistisch van aard. En daar bedoel ik dit mee. Wij hebben eerst wat gespeeld met de gedachte om ook bij het begin te beginnen en te kijken wat is nou precies de taak, de rol van de raad op dit moment. Hè? Dus het karakter van optreden wat ook vanavond hier in de commissie aan de orde zou moeten zijn. Als je kijkt naar de wettelijke basis, dan is dat maar een vrij klein zinnetje. Er kan een reclamebelasting ingesteld worden. Klaar. Dat betekent dat er heel veel vrijheid is voor de raad om van alles en nog wat te bepalen. Alleen in die situatie zitten we niet. We zitten hier met stukken die behoorlijk volledig zijn voorbereid, ook al is dat op hoofdlijnen, behoorlijk voorbereid door de genoemde organisaties in overleg, in samenwerking met het ambtelijk apparaat. Met andere woorden, heel wat zaken zijn van inhoudelijke aard al geregeld door ondernemers in die sfeer. Vandaar ook onze opmerking in de eerste termijn. Daar willen wij graag dan ook van afblijven. Dat is intern bepaald en we hebben eigenlijk maar één hoofdvraag en ik herhaal hem weer. En ook wij zijn er niet van overtuigd dat het draagvlak er wel in voldoende mate is. Namelijk, is er voldoende draagvlak?
En alle opmerkingen die wij hebben gemaakt over zijn inwoners wel voldoende in beeld als het gaat om de programmering, dat begrijpen we ook wel dat het iets van uitvoerende aard is. Maar juist omdat hier de kaders al zijn aangegeven, hadden we hier toch daar ook wel een hoofdopmerking over verwacht. Als het gaat om een onafhankelijk voorzitter, ons viel op dat de beantwoording luidde enerzijds eventueel een onafhankelijk voorzitter en het volgende moment kwam daar wel een onafhankelijk voorzitter. De stukken melden dat er eventueel een onafhankelijk voorzitter kan komen. Gelet op de geschiedenis vinden wij het van belang dat er inderdaad een onafhankelijk voorzitter komt die uiteraard beschikt over de competenties zoals genoemd door de portefeuillehouder in zijn antwoord. Dat is vrij logisch, daar moet iedereen aan voldoen. Maar liefst wel een onafhankelijke, dus niet behorend tot een van de deelnemende organisaties bijvoorbeeld. Laat dat duidelijk zijn. Als het gaat om ondernemers, dan gaan we daarmee toch, en hier komt die spagaat weer zo goed naar voren. Enerzijds zeg ik dus van we willen ons alleen maar met het proces bemoeien en niet met de inhoud. Anderzijds zijn er wel degelijk dingen die er toe doen. En de ondernemers, er wordt nu gesproken over ambi-stichtingen. Maar wij hebben ook wel gedacht aan, ik geloof dat er wat notariskantoren zijn die hier voor aanmerking zouden komen. Of kappers, ik noem maar. Moeten die het van Reuring hebben of hebben die er belang bij om juist niet al te veel business, om maar eens in stijl te blijven, op de stoep te hebben om hun dagelijkse praktijk uit te oefenen. Dus je zit, zodra je die inhoud ingaat, al betrekkelijk snel op een glijend vlak. Ja, dus ik leg alleen maar de moeite neer. We vinden het verdraaid lastig om geen andere termen te gebruiken. Zou ons ook niet passen trouwens. Maar we willen wel meewerken en meedenken aan een oplossing. En voor zover dat nodig had geweest, ook wat ons betreft het bespreekstuk. Dank u. Meneer Van Mooren, dank u wel voor uw inbreng in de tweede termijn. En dan is nu het woord aan de portefeuillehouder, meneer Jasper Svaaier. Dank u wel, voorzitter. Ik ga de vragen even bij langs. Beginnend bij van, ik had daar een hoofdopmerking over verwacht. Volgens mij heb ik die daarover gegeven. In de zin van, we kunnen zeggen groot veel, weinig draagvlak. Maar we moeten ons oefenen in de termen zoals de wetgever het voorschrijft bij invoeren van een belasting. Is er voldoende draagvlak. En dat is niet in een objectief iets te vangen. Maar dat is te vangen in zijn alle aspecten meegewogen. En dan maak ik een scheiding in twee dingen. Interruptie van meneer Van der Mooren. De heer Jasper Svaaier mag zijn zin afmaken als hij wil. Dan zou ik zeggen twee dingen. Het eerste is dat wat u als voorstel krijgt, daaruit mag blijken dat de werkgroep zijn voorbereidend werk heeft gedaan. En het tweede is dat de raad blijk mag geven van we denken daaraan, we denken daaraan, we denken daaraan bij de verdere uitwerking. En dan denk ik dat de overheid in zijn totaliteit voldoende aandacht heeft gegeven aan het aspect voldoende draagvlak. Bedankt voor de suggestie, meneer Van der Mooren. Dan heeft u nu het woord om uw interruptie te plegen. Het zal een aantal mensen in deze zaal misschien verbazen, maar het ging mij niet zozeer om de juridische invalshoek. Het ging mij nu om de samenhang, de binding tussen ondernemers in Ommen. En dan, daar denken wij aan als we praten over draagvlak, opdat een afstand, een scheiding tussen ondernemers juist niet door dit onderwerp wordt bevorderd. En de zwaarte van dat vraagstuk, dat bedoelde ik. Meneer Aspersvang. Dank u wel, voorzitter. Ik deel dat volledig. Als dit fonds niet goed wordt ingevoerd en niet goed wordt uitgerold de komende jaren, dan zal het inderdaad meer een instrument zijn van scheiding en ruzie en gekissebis. Als we zeggen, en ik wil daarin ook echt de hulp van uw raad vragen, voorzitter, het is van kom dan ook echt met die elementen waarvan u zegt, die wil ik in de kaderstelling meenemen, zodat er wel verbindend wordt samengewerkt. Ik kom hiermee ook op de opmerking van de VOV-fractie. Ik verschil met u van mening dat u dingen jammer aan mij vindt. Ik vind het jammer om te horen, maar dat is gewoon mijn persoonlijke opmerking als wethouder. Maar ik wil u uitdagen om juist richting te geven in de kaderstellende rol die u heeft. En volgens mij heeft u kaders gesteld door te zeggen, wij willen een actieplan centrumontwikkeling en daarin is genoemd het ondernemersfonds. Ik zie, voorzitter, uw raad continu worstelen met de inhoud van de uitwerking die ik toedicht aan de stichting.
die wel degelijk een meerjarenplan op hoofdlijnen heeft, wat nog gefine-tuned moet worden, waarbij ik zelf ook als portefeuillehouder zeg, houd alsjeblieft rekening met al die elementen die uw raad aangeeft. Maar je kunt er ook voor kiezen om al die elementen nu op tafel te leggen. En dan voorspel ik u één ding, dan strandt het in den beginnen. En dat zou ik beren jammer vinden. Voorzitter, een korte vraag. Is de wethouder van mening dat bij kaderstelling daar ook want wij gaan, wat zeer terecht wat de heer Van der Mooren zegt, van eigenlijk gaan wij alleen maar over de inning van die belastingen als wetgevende macht. Van is de heer de wethouder van mening dat wij niet gaan, of dan wel gaan, over de hoogte van de belasting die er geïnd moet worden. Want volgens mij is dat de basis van het gesprek, hè? Ook wat uit andere fracties komen, van dat de kleine ondernemers en stichtingen nou, vooral allemaal weer in herhaling zijn die een andere hoogte zijn. En ik vind het juist, voor mij als raadslid, dat ik een kader aan u mee wil geven om de hoogte van die belasting bepalen. Want met alle respect, wat daar gaat nou juist de HVO en de koninklijke horeca niet over. Want dat is iets wat ons door de wetgever aan ons is toebedeeld. Meneer Jaspersvaar. Voorzitter, laat er geen discussie over zijn. Er is één belasting, oplegger en inner. En dat is de gemeente in dit geval. En daarmee voeden we het fonds. Wat heel duidelijk is geworden de laatste tijd, en zeker vandaag, dat is van dat er doelgroepen zijn. Dat was ook de vraag van de CDA-fractie. Is er gesproken met de stichting in de werkgroep? Ik zat niet in de werkgroep, ik weet het niet. Wat ik wel weet is dat die werkgroep is samengesteld uit mensen die het gebied kennen, de begrenzing hebben voorgesteld die vanavond voor ligt, weten welke ondernemingen en dus ook inderdaad stichtingen er in dat gebied zitten. Maar ik zou zeggen, volgens mij is het in die zin een kleine moeite wat ik eerder zei. Ik laat het aan de beoordeling van uw raad over en ik kan voorstellen dat het best kan dat u dat amendeert of via een motie bijstuurt. Dat u zegt, dat moet wel even expliciet benoemd worden. Maar dit is mijn antwoord op uw vraag. Dan nog, de LPO-fractie die zegt, we zijn het eens niet over het of, maar over het hoe. Maar dan verwijs ik even naar wat ik net zei. We kunnen heel veel hoe-vragen naar de voorkant halen. Ik daag u uit om de hoe-vragen te zetten in die 5 jaar. En met name in uw kaderstellende rol. Als u zegt, als belastingoplegger inderdaad, dan heeft het een doel voor die stichting. En ook als u zegt, de onafhankelijk voorzitter, dat moet en dat zal een onafhankelijk voorzitter zijn. Op mijn part amendeert u dat specifieke punt. Ik zeg direct mijn medewerking toe dat ik daarmee ook heel graag de samenbindende rol zou willen vervullen. Voorzitter, en ik denk dat ik dan de vraag gehad heb. Dank u wel. Zo te zien lijkt dat het geval. Dan kunnen we het agendapunt afsluiten met de conclusie dat het als bespreekstuk naar de raadsvergadering over 2 weken gaat. En we kunnen, en ik heb geprobeerd uw toezeggingen te noteren. En dat is er één, en dat stem ik even graag met u af. Heeft u inderdaad toegezegd dat de jaarlijkse rapportage, dat die wordt evaluatief gemaakt wordt, zeg maar, dat dat als evaluatie kan worden beoordeeld? Hè, dat zou een wijziging zijn op wat er tot nu toe in de stuk is gestaan. Is dat correct? Dat is juist. Dan hebben we die toezegging daarmee vastgesteld. En dan geef ik tot slot nog graag, en ik kijk even op de tribune of ik ze kan terugvinden, de insprekers aan het begin van dit punt het woord. En ik zie dat meneer Van der Linden graag het woord wil. Meneer Van der Linden, u heeft het woord. Meneer Van der Linden, het is de bedoeling dat u kort inhoudelijk in kunt gaan en daar heeft u circa 1 minuut de tijd 1 minuut. Voor. Okay. U heeft het woord. Wethouder, ik vraag me af of u wel eens het gevoel hebt gehad dat u in een hele slechte film terecht bent gekomen. En dat idee had ik vanavond, moet ik zeggen, wel. Op een gegeven moment wordt er met een werkgroep iets bedacht, de HVO. Hoeveel procent lid is van die HVO? Ik gok ongeveer 50%, ik weet het niet exact. De andere helft wordt niet gehoord. En die mensen die het bedacht hebben, die krijgen voor het betalen van de reclamebelasting een mindering op hun contributie van de HVO, waardoor het hun financieel een stuk minder raakt. En degenen die dus het hardst getroffen worden, zijn degenen die niet gehoord zijn. En ik vind het bijna te bizar voor woorden om dat te moeten constateren. En dat u dat blijkbaar ook wel vindt, dat dat wel de manier is waarop het moet. En dat u zegt van ja, we hebben die werkgroep en die hebben even goed werk geleverd. Nou, ik vind dat dus absoluut niet.
En ik wil ook nogmaals roepen, en ik dank de fracties met name van de LPO en de VOV voor hun steun in de richting van de stichtingen. Ik denk dat een stichting die aan het eind van het jaar €300 netto in kas overhoudt, op gaat houden te bestaan. Op het moment dat er €500 belasting betaald moet worden, dan denk ik dat we de stichting opheffen. En zeggen van het was leuk, maar we stoppen ermee. Dank u wel. Meneer Van der Linden, hartelijk dank. Ik dacht, ja inderdaad, meneer Solly, Stichting Wereldwinkel, u heeft het woord. En ook u krijgt 1 minuut om te reageren op de behandeling van wat er zojuist heeft plaatsgevonden. Nou, ik denk niet dat ik zoveel tijd nodig heb. Het kan zijn dat ik de heer Faye verkeerd begrepen heb, maar er wordt net genoemd dat het op een gegeven moment het mogelijk zou zijn om dispensatie te geven voor een belasting die de gemeente oplegt. Nou ben ik ongeveer 5 jaar penningmeester van de Wereldwinkel en toen ik 5 jaar geleden begon stonden wij er bijzonder slecht voor. Ik heb op dat moment aan het BMW gevraagd om de onroerend goedsbelasting ons kwijt te schelden, omdat wij het echt nodig hadden. En dat is gewoon afgewezen. We moesten het gewoon betalen. Dus wat dat betreft heb ik weinig fiducie in een dispensatie die we zouden kunnen gaan vragen op het moment dat het slecht gaat. Ik ben wel heel erg blij met de opmerkingen die in de raad gemaakt zijn over de stichtingen. Ik hoop dan ook echt dat over 2 weken een amendement wordt ingediend waarin de stichtingen duidelijk worden uitgesloten. Ik dank u. Meneer Solly, dank u wel. De andere... niet het geval. Dan kunnen we hiermee definitief agendapunt 5 afsluiten. En moeten we even terug naar de agenda, naar agendapunt 4, vaststelling afsprakenlijst raadscommissie van 7 juni jongstleden. En er zijn geen schriftelijke wijzigingen tot voorstel gekomen, dus we kunnen hierbij, en dat doen we dus ook, de afsprakenlijst vaststellen. Is aan de orde agendapunt 6 en agendapunt 6 gaat over bestemmingsplan facetherziening parkeren ommen en parkeernormen nota ommen. En als korte inleiding, vooral ook voor de kijkers thuis, meld ik u graag dat door wijziging van de woningwet vervallen stedenbouwkundige voorschriften uit de gemeentelijke bouwverordening per 1 juli 2018. Waaronder de regeling voor parkeren. Ook na 1 juli 2018... om ook na 1 juli 2018 bouwplannen en ruimtelijke initiatieven te kunnen blijven toetsen aan de parkeernormen, moet aan alle ruimtelijke plannen in de gemeente Ommen een regeling over het parkeren worden toegevoegd. Dit kan door een gedeeltelijke bestemmingsplanherziening in de vorm van een zogenoemde facetherziening van alle geldende bestemmingsplannen en uitwerkingsplannen in de gemeente Ommen. De voorliggende facetherziening parkeren Ommen voorziet hierin. Wie wil hierover het woord voeren? Fractie van CDA, VOV. Ik zie alle fracties, dan geef ik graag het woord aan de fractie van de VVD, meneer De Ruiter. Dank u wel, voorzitter. We hebben een paar vragen over de onderwerpen van facetherziening parkeren. Die ga ik stellen. Even kijken, deze niet. Er zijn veel ondernemers in het centrum die maken gebruik van streekproducten en die worden geleverd door busjes die niet altijd als zodanig herkend worden dat ze onderdeel uitmaken van de betreffende firma, laat ik het zo zeggen. Deze busjes worden vaak bekeurd. Die worden bekeurd omdat ze daar niet mogen parkeren, maar ze zijn slechts aan het laden en lossen. Kunt u toezeggen dat hier in overleg met de betreffende ondernemers een oplossing voor kan komen? En de andere vraag die we hebben is zijn de gehandicapte organisaties en oudere organisaties betrokken geweest bij het aantal parkeerplekken voor gehandicapten? Dat zijn tot zover onze vragen in eerste termijn. Bedankt. Ja, heel goed toch. Meneer De Ruiter, dank u wel. Dan wil ik graag de fractie van het CDA het woord geven, meneer Holsappel. En als ik het goed heb, meneer Holsappel, dan voert u voor de eerste keer in deze commissievergadering het woord. En ik daarmee... maak vanavond mijn debuut. Dan heet ik u daarmee extra van harte welkom en geef ik u nu het woord. Meneer Holsen. Dank u wel, voorzitter. Allereerst wil ik even zeggen dat we als CDA-fractie blij zijn met de reactie van, die vandaag binnenkwam van HVO. Over een positieve reactie op deze zienswijze. Er zijn een paar vragen, opmerkingen die we willen maken. En de eerste is eigenlijk, staat op pagina 2... Zal ik even een klein stukje voorlezen, want dat is een onduidelijkheid. Het gaat over, het station ligt ver van het centrum. En dan komen we bij het punt. Dit geldt voor alle ontwikkelingen in het centrum
En dan staat er: enige kanttekening die wij hierbij plaatsen is dat de kans aanwezig is dat ontwikkelingen hierdoor moeilijker van de grond komen. En onze vraag is eigenlijk: wat wordt hiermee bedoeld? En de tweede die sluit eigenlijk aan op de vraag van de heer Ruiter, de Ruiternet. Dat gaat over de toegankelijkheid van de gemeente Ommen. Er is ook zoiets als een VN-verdrag. En eigenlijk zou het goed zijn dat wij als gemeente Ommen meelopen in dat verdrag. Hoe verhoudt de toegankelijkheid van de gemeente Ommen zich met dat verdrag? En dan de derde vraag is eigenlijk van hoe en wanneer wordt de nieuwe middennorm geëvalueerd? Met wie en wanneer? Dat zijn de vragen. Meneer Holshappel, dank u wel. Dan stel ik voor dat we kijken naar de fractie van de LPO. De heer Remmers. Dat mag, voorzitter. Voorzitter, de facetherziening parkeren Ommen. Ja, in eerste instantie leek het hier om een simpele aanpassing van de regels te gaan. Immers, het parkeren staat niet meer in de bouwverordening en moet dus ergens anders komen. Hiervoor is een paraplu genaamd facetherziening parkeren. Die is echter gekoppeld aan de gemeentelijk parkeerbeleid, wat er nog niet is. En dan wordt het pas echt interessant. Maar eerst een stuk over het stuk van de Royal Haskoning. De mening van de LPO over externe bureautjes is genoegzaam bekend. We gaan ervan uit dat deze materie dusdanig specifiek is dat er niet, die kennis dus niet aanwezig is. Desondanks hopen we dat we er niet te veel voor betaald hebben. Want van het stuk van 30 pagina's waren er wel geteld 14 helemaal blanco. Gelukkig werken we papierloos en heeft het dus geen bomen gekost. Maar hopelijk ook niet te veel geld. In de parkeernormennota wordt keuzes gemaakt op basis van 7 hoofdcategorieën. De CRO hanteert hierbij een minimum en een maximum waarde. Er wordt in het voorstel gekozen voor de minimumvariant. Ondanks dat er ook gesteld wordt in het stuk dat de parkeerdruk jaarlijks toeneemt. En hierin proeft de LPO een tegenstrijdigheid. Waarom hanteer je de minimumnorm terwijl je weet dat de parkeerdruk jaarlijks toeneemt? Dat zou pleiten voor een andere norm. Dus graag krijgen we die uitgelegd. Uitzondering wordt gemaakt voor het centrum. En we denken dat de HVO er terecht voor pleit om hier een hogere norm te hanteren, namelijk de middennorm. Ook wordt er gesproken over een overgangsregeling. Maar wel is de LPO dan benieuwd wat deze nieuwe parkeernota gaat betekenen voor onze eigen parkeerbalans. En wat er moet gebeuren om Ommen te laten voldoen aan de eigen regels. En het CDA vroeg al van wanneer gaan we die dan ook evalueren. En tot slot, voorzitter, zijn we benieuwd naar het genoemde maatwerk. In veel situaties klinkt maatwerk heel positief. Er worden echter in dit stuk nogal wat gronden genoemd op basis waarvan de gemeente kan afwijken van de parkeernormen. In onze ogen zijn die dusdanig ruim dat ieder initiatief een beroep zal doen op maatwerk. En iedere aanvraag daarmee dus toch individueel bekeken zal moeten worden en daarmee de parkeernormennota aan kracht verliest. Graag horen we daar de mening van de wethouder over. Tot zover, voorzitter. Meneer Remmers, hartelijk dank. Het woord is aan de fractie van de VOV, meneer De Jonge. Ja, voorzitter, dank u wel. Ja, in eerste instantie hadden wij ook een beetje het gevoel van het gaat hier alleen om de wijziging van de woningwet. Maar er zit in onze optiek nog wel wat meer onder. Op zich kunnen we op hoofdlijn op een stuk kunnen we wel mee leven. Maar wat we missen is een stukje koller lokaal. En eigenlijk gaf volgens mij de heer Remmers ook al zoiets aan. Van, daar moet, hè, en dat is inhoud, daar moet wel wat aan gebeuren. Want wat wij graag zouden zien, als je op het hoofdparkeerbeleid ziet, dat er in het centrum, hè, en de HVO die geeft het ook al aan van die norm moet hoger. Maar je zou er ook creatief mee om kunnen gaan. Want ik zag op de voormaas een paar van die houtje touwtje borden staan van hier kun je gratis parkeren. En wij zouden graag willen zien van dat daar een prachtig mooi bord staat zou komen om de mensen te motiveren die om en binnen komen rijden. Zowel van die kant als van de kant van de molen, de koe voor de weg. Dat mensen gestimuleerd worden om daar de auto te parkeren. En wat krijg je dan, voorzitter? Het voordeel daarvan is dat je in het centrum van Ommen wat meer parkeerplekken krijgt als voorbeeld van kiss-and-ride plekken. Want daar zouden de mensen die de grote zware boodschappen snel in de auto willen laden gebruik van kunnen maken. Dus daar creëer je ook meer parkeerplekken mee. Voorzitter, als je... Want de vraag die wij ook nog hebben is over, er staat een stuk iets over alternatieve vervoersvormen. Ja, wat wordt daar nu precies mee bedoeld? Is dat een step, een rolschaatsen? En ik herinner me nog dat ik als kleine jongen in de Bruststraat woonde, toen was er een hele hoop discussie over de bromfietsen. Dus graag ook zou ik willen zien van wat daarmee bedoeld wordt en hoe we daarmee omgaan.
Ja, voorzitter, volgens mij zei die Remmers het ook al van hoe is rekening gehouden met de groei. Hè? Want we hebben net met z'n allen toch ook wel geconstateerd, ondanks het debat, dat we wat moeten doen om de komst naar het centrum te stimuleren. Hè? Dat we echt een prachtige, nog grotere, mooiere gemeente worden. Wat doen we met de groei? Want dat trekt natuurlijk heel veel mensen aan als we daarin gaan investeren. Van waar staat de groei daarin benoemd? Ja, voorzitter, en buiten het dictum om, lees ik dat er separaat een voorstel wordt gedaan over de aanpassing van de bouwverordening. Nou heeft dat voor het centrum niet zoveel te maken, want dan zijn we bijna klaar met die bouwverordeningen. Maar hoe moet ik dat zien is de vraag. En gaat dat elkaar bijten of krijgen we dan weer een soortgelijke discussie die we al in het verleden en nu hier met elkaar voeren? Dat was volgens mij de korte opmerking, voorzitter. Dank u. Dank u wel. Dan zou ik graag het woord aan de fractie van de VVD geven. U bent al geweest. Oh, kijk. Mevrouw Wenners. Bedankt, voorzitter. We gaan schuiven gewoon door naar D66. De algemene vraag over parkeren is wel gesteld. Wat ik nog mis, ook in dit stuk, en ik weet ook niet zo goed in hoeverre ik dat kan combineren, is de stimulatie naar andere vervoersmiddelen inderdaad. Ook vanaf het station, maar dat er ook bijvoorbeeld parkeerruimte komt voor fietsen. Want fietsen, ook daar is af en toe een overlast waar ze neergezet worden her en der op plekken waar je er gemakkelijk over kunt struikelen als voetganger in het centrum. Ook als inwoner naar het centrum toe. En niet alleen te denken aan fietsen, maar ook andere middelen die zijn. Nou ja, bijvoorbeeld een step, maar ook een segway of hoe die dingen ook allemaal heten, die gebruikt worden tegenwoordig. En ik zie er weinig creativiteit in terug. We kijken heel erg naar van we hebben meer parkeerplekken nodig, maar we zijn een toeristische gemeente. Voor een paar maanden, in hoeverre moeten we uitbreiden met vlakte, met grond, waar we niets mee doen met de rest van het jaar. Kunnen daar ook dingen in gecombineerd worden met... we zoeken het helft van de oplossingen, maar in hoeverre kunnen combinaties gemaakt worden om alleen maar voor 4 of 5 maanden per jaar parkeerruimte te maken. Tot zover. Dank u wel, mevrouw Wenners, fractie Partij van de Arbeid, meneer Moerman. Ja, voorzitter, dank u wel. Het meeste is wel gezegd en gevraagd waarschijnlijk. De heer Vermoorden had het in het vorige onderwerp over een spagaat waar je zit. Nou, in dit onderwerp zou je ook in een spagaat kunnen zitten, want... Er zijn een flink aantal fracties die zeggen, ja, een autoluwe binnenstad. Zullen ongetwijfeld een aantal fracties zijn. Nou, je moet de auto vrijmaken. En andere fracties zeggen, je moet de auto in de winkel kunnen parkeren. Dus om het even wat te chargeren, wat duidelijk te stellen. En dan komen wij dus met een compromis. En dat heet dan een autoluwe binnenstad. Wat is nou in vredesnaam een autoluwe binnenstad? Dat hebben wij bedacht. Want dan kunnen we daar ons achter verschuilen. En dan kunnen we daar geen buil aanvallen. Dus dat is even, van tevoren, zou ik maar zeggen. Maar... wij zijn ook inderdaad, het is inderdaad spagaat. Enerzijds heb je het over een aantrekkelijk centrum, maar anderzijds heb je het ook een aantrekkelijk centrum voor de toeristen, maar ook voor de inwoners en voor de ondernemers. En dan is het kwestie van compromissen sluiten en de zeutjes die aanpassingen wellicht moeten doen, die de HVO voorstelt om van een minimumnorm naar een middennorm te gaan. Wat ik wel heel goed vind, en wat is eigenlijk een van de belangrijkste zinnen, erin staat in de reactie die de gemeente geeft op de zienswijze die ingediend is. De praktijk van de parkeren blijkt vaak weerbarstiger dan de theorie. Dat is, lijkt me ook een understatement, moet ik zeggen. En daarnaast is het inderdaad zo dat je dus voor die centrum naar de middenworm zou toe moeten gaan. Wat er wel in staat, wat ik ook heel goed vind, is dat die fietsparkeernormen ook worden aangepast. En daar ook actie in wordt ondernomen. Dus u hoort het al, ik heb eigenlijk geen vragen, maar meer een opmerking. Dank u wel. Meneer Moerman, hartelijk dank voor uw opmerkingen. Kijk ik nog even naar de fractie van de ChristenUnie. Meneer Wind, gaat uw gang. Ja, voorzitter. Dank u wel. Nou, wij kunnen redelijk kort zijn. We hebben eigenlijk maar één vraag. Want het schijnt dat er dus dit jaar nieuwe normen van CRO komen. En wat wij niet helemaal uit de stukken konden halen is of wij ons nou direct gaan conformeren aan die nieuwe norm of dat we nog de oude norm blijven hanteren. Dat was mooi kort, inderdaad. Dank u wel. En dan heeft nu voor het beantwoorden van de eerste termijn het woord de portefeuillehouder, meneer Bongers. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, de neiging bestaat natuurlijk als je zo'n stuk krijgt om meteen het hele parkeerbeleid en de hele parkeerbalans en alles erbij te halen. Eigenlijk gaf meneer Moerman het al aan. Er zitten natuurlijk heel veel ingangen, maar de ingang voor dit stuk is eigenlijk heel technisch. Het is een technische aanpassing.
En het is ook meteen, denk ik, een hele goede technische aanpassing, omdat je daarmee voorkomt dat je in elk bouwbesluit separaat normen gaat bepalen en moet toekennen. En dat er nu ook duidelijkheid is en helderheid is over welke norm hanteren we. En dat daar ook beleid in is gemaakt. Omdat we zeggen, in het centrum hanteren we de middennorm om daarmee onze stad zo aantrekkelijk mogelijk te houden. Is dat voldoende? Nou, daar kun je eindeloos over discussiëren, maar dat is een keuze die wij voorstellen. Wat concreter, VVD die vraagt naar hoe zit het met busjes voor streek en laat en lossen voor busjes die streekproducten vervoeren. Nou, volgens mij zijn daar ontheffingen voor mogelijk, of in ieder geval blauwe kaarten, van allerlei systemen. Staat in principe hier los van, maar ik zou best wel dat vraag willen laten beantwoorden. Dan zie ik het als een technische vraag. En welke mogelijkheden zijn daar om voor dit soort situaties een passende oplossing aan te bieden? Het CDA. Ik zit even te denken wat nou. Ja. Er werd gerefereerd naar een internationale norm. Toen was ik eventjes van de leg, want ik denk, ja, wat de internationale norm voor toegankelijkheid. VN-gedrag, ja, prima. Ik kan die nog niet meteen 1, 2, 3 vertalen in de parkeernorm. Maar misschien dat u dat zo meteen kunt verhelderen via de voorzitter. Ja, de LPO, ja, middennorm die voor het centrum oké, tussen dat begrijp ik eruit. Maar waarom dan de minimumnorm voor de rand? Ja, dat is ook een keuze. Ik denk dat er uiteindelijk binnen Ommen behoorlijk wat parkeerplekken zijn buiten de directe centrum. De jongen gaf het ook al aan, van kijk ook naar de alternatieve vervoersmogelijkheden. Daar waar het mogelijk is, zou ik zeggen, maak gebruik van de parkeermogelijkheden aan de rand. En geef zoveel mogelijk ruimte in de binnenstad aan mensen die het echt hard nodig hebben. En ook voor de cash-and-carry gedachten. De evaluatie is een aantal keren gevraagd. Nou, het lijkt me inderdaad goed dat we, als we hiertoe besluiten, dat we de zaak evalueren. Van hoe pakken die normen nou uit? Voldoet het aan de doelstelling? En dat denk ik zelf aan een termijn van een jaar, dat we dat als evaluatie gebruiken. Ja, de discussie maatwerk. Enerzijds willen we maatwerk. Anderzijds zit daar weer een risico aan. Van maatwerk geeft ook weer de mogelijkheid om weer een nieuw beleid te voeren. Helemaal langs op de normen die we nu wellicht gaan vaststellen. Maar aan de andere kant is maatwerk ook nodig als je iets wil in het centrum. En de parkeermogelijkheden zijn natuurlijk beperkt. Zijn gewoon fysiek beperkt. Je wilt ook niet nieuwe ontwikkelingen afremmen. Dus als er initiatieven zijn om iets te ontwikkelen in het centrum en je zou een hele strenge norm hanteren, een hele strenge parkeernorm, dan zou je daarmee die ontwikkelingen tegengaan, dan wel afremmen. En ik denk dat we dat met z'n allen ook niet moeten willen. Dus daar zit ergens een evenwicht. Waar dat precies zit, dat kun je niet uit deze balans halen. Maar ik denk wel dat we daar met elkaar open voor moeten staan. Ja, de vraag van, nog even van de vraag van de heer De Jonge over alternatieve vervoersmiddelen. Nou, die zijn er inmiddels diverse, want je hebt niet alleen de elektrische fiets, maar de snelle elektrische fiets, de Segway. Er komen van allerlei technische mogelijkheden op ons af. Ik zou me daar zelf niet vanavond toe willen beperken welke dat zijn. Ik denk dat we daar gewoon op in moeten spelen. En dat zou ook kunnen zijn dat we na een jaar, als we de evaluatie uitvoeren, dat we daar nog misschien het beleid op aan moeten passen. Vraag van D66. Gebruik maken van extra, de combinatie van extra parkeermogelijkheden. Ja, op zich kan ik me daar prima in vinden. Alleen ik zie daar nog geen relatie naar de hier voorgestelde normen die we moeten hanteren. Maar wellicht in tweede termijn kan men mij daarbij helpen, voorzitter. Meneer Bommers, dank u wel. Dan gaan we naar de tweede ronde, de tweede termijn. En ik geef graag het woord opnieuw aan meneer Holsappel. En ik herinner u eraan dat u bent gevraagd om de vraag in uw eerste termijn nog wat te verduidelijken. Want daar heeft u niet het juiste antwoord op gekregen, ben ik bang. Het woord is er nu.
Dank u wel, voorzitter. Ik wil even terugkomen op de vraag ten aanzien van het VN-verdrag. Het klinkt heel ingewikkeld, maar er is door het CDA een motie ingediend. Het ging eigenlijk over de... we willen als gemeente Ommen een toegankelijke gemeente zijn. En zijn we dit nu ook? En dan kijken we specifiek naar de loopafstanden en toegankelijkheid, met name voor mensen met een beperking. Daar gaat het met name om. Voorzitter, mag ik daar een aanvullende vraag op stellen? Want voor mij hebben we in dat kader ook bijvoorbeeld gesproken over de toegankelijkheid van fietsen in het centrum, omdat dat ook daarmee te maken had. Dus misschien kan dat in beantwoord meenemen. Meneer Holschapper, was dit uw bijdrage in de tweede termijn? Dan geef ik graag het woord aan de fractie. Nee, ik kijk even verder. Mevrouw Wenners. Dank u. Niet in relatie tot het stuk wat ik had aangevraagd van over combineren van de parkeerruimte. Nou ja, in die zin de relatie van we gaan nu naar een andere grootte, dus meer parkeerruimte. Als het alleen om die paar maanden gaat, vraag ik me af in hoeverre is het nodig. En kunnen we niet op een kleine, de kleinschaligheid blijven van parkeerruimte, omdat het maar om een paar toeristische plekken gaat. Vergeleken met de rest van het jaar. Maar als we de combinatie kunnen maken, kan ik me voorstellen dat we wel naar een grotere hoeveelheid gaan kijken. En nu heb ik wel een stukje over fietsen gehoord, maar niet in de zin van hoeverre er nu ook fietsparkeerplaatsen kunnen komen in het centrum van Ommen, in verhouding tot de automobilisten, ook om het groene te motiveren. Want op dit moment worden fietsen overal gestald en zijn er geen fietsparkeerplekken op een paar nietjes na. Mevrouw Wenners, hartelijk dank. Meneer De Ruiter. Voorzitter, bedankt. Ik heb in de beantwoording nog even gemist een van mijn vragen die een sterke relatie had met die van collega Holschapper. En dat ging erover, zijn de gehandicapten en oudere organisaties benaderd en betrokken geweest bij het vaststellen van het aantal parkeerplaatsen voor gehandicapten? Dat was even de vraag die ik nog graag beantwoord had. Dank u wel. U ook bedankt. Ik kijk even verder. De fractie van de LPO, meneer Remmers. Dank u wel, voorzitter. Ik zal het nu benadrukken. Ik heb de wethouder gehoord over de keuze voor de minimum en de middenvariant. Alleen gaf hij volgens mij geen antwoord op mijn vraag. Van in hetzelfde stuk staat dat jaarlijks de parkeerdruk toeneemt. En dan zit die tegenstrijdigheid in dat je kiest voor de minimumvariant, terwijl de jaarlijkse parkeerdruk toeneemt. En dan denk je van, dan vraag je nu al om problemen. Want als het dit jaar misschien nog net voldoende is, dan kan je volgend jaar wel eens aan de andere kant van de norm komen te vallen. En dan is dus de vraag van, is het dan niet wijzer om een andere norm vast te stellen, misschien wel en voor het centrum en voor het buitengebied, als die jaarlijkse druk toeneemt. Want dat staat in het stuk. Tot zover. Dank u wel, meneer Wint. Ja, aansluitend daarop heb ik volgens mij de wethouder nog niet gehoord over de nieuwe CRO-normen. Dank u wel. Dan is voor de tweede termijn het woord aan meneer Bongers. Dank u wel, voorzitter. Ja, terecht een tweetal vragen niet beantwoord. Dat eerst eventjes gaat terug naar de CU. We hanteren de CRO-norm en we kiezen daar maken daar een keuze in. De CRO-normen worden naar mijn mening geüpdate. En of dit nou de allerlaatste update is waar u naar vraagt, die vraag kan ik u vanavond niet beantwoorden. Maar daar wil ik graag alsnog schriftelijk op terugkomen. Maar ik ga ervan uit dat die CRO-norm geüpdate wordt. Dan de vraag die ik ook nog had vergeten bij de VVD. Is het oog betrokken bij, of in ieder geval de vertegenwoordigers van gehandicapten en anderszins, minder valide, sorry. Dat durf ik niet te zeggen, maar ik ga ervan uit dat dat in de normen zit. Maar ik kan het gewoon niet beantwoorden. Dat zal ik na moeten vragen. Dus die houdt hij te goed. Dan de vraag van D66. Kiezen we nu niet een te ruime norm? Want u suggereert dat het seizoensgebonden is. Nou, ik denk ook wel dat er een deel seizoensgebonden is. Maar tot nu toe is de werkwijze wel zo dat we een norm hanteren die uniform is en ook voor het hele seizoen geldt. Als wij normen gaan hanteren die wij seizoensgebonden maken, dan gaan we het hele stelsel over de kop gooien. En dat is niet de bedoeling van dit stelsel. Even kijken. Ja, de vraag van de LPO. Dus enerzijds is er een toename van de parkeerdruk.
Ja, er zijn natuurlijk verschillende ontwikkelingen. En de vraag is, moet je het enerzijds afremmen? Anderzijds wil je het stimuleren. Want terecht wordt ook al gezegd van, en dan kom ik op de vraag van de CDA, van maken wij een inclusieve samenleving waarbij iedereen toegang heeft tot het centrum, tot de winkels en de faciliteiten. Die wil je overeind houden. En tegelijkertijd wil je ook, zoals meneer Moerman dat uitdrukt, een autoluw centrum. Dat is een keuze. We willen beide mogelijk houden. En dus enerzijds het stimuleren van alternatieve vervoersvormen. En anderzijds wil je de ruimte bieden aan iedereen om mee te kunnen doen in het centrum. En de bereikbaarheid van alle faciliteiten. Dat is een keuze. Dat was het, voorzitter. Dank u wel. Dan wil ik graag memoreren een tweetal toezeggingen van de portefeuillehouder. En ik check even of ik het bij het rechte eind heb. U heeft volgens mij beloofd dat er jaarlijks geëvalueerd wordt. De parkeernota. En ten tweede heeft u toegezegd om na te gaan en uit te zoeken en dat schriftelijk te beantwoorden, mag ik aannemen, de CROW-normering. Is dat correct, meneer Bons? Ja. Meneer Bons, zou u in het kader van inclusieve samenleving de vraag van meneer Holshappel, die tot twee keer toe gesteld is, alsnog willen beantwoorden? Nou, naar mijn mening heb ik een beantwoord, maar anders hoor ik graag van meneer Holshappel waar de schoen wringt. Ja, voorzitter. Ik denk dat een onvolledig antwoord was. Maar ik denk dat de wethouder de vraag kan meenemen in de vraag zoals die gesteld werd. Kijkend naar inclusieve samenleving moet er volgens mij een duidelijker antwoord komen op hoe gaan we om met minder validen met name. Toegankelijkheid dus. Okay. Dank u wel. Mogen we dit, en ik kijk even naar de portefeuillehouder, als een toezegging van uw kant zien? Ja, absoluut. En ik heb nog een andere toezegging gedaan. Dat, omdat het niet zeker is of dit in overleg is gebeurd met de vertegenwoordigers van onder andere het OOG. Dat we dat na zullen gaan en dat we daar de raad over berichten. Dus er zijn drie toezeggingen. Oké, hartelijk dank. Dan moeten we een besluit nemen of dit als hamer dan wel als bespreekstuk naar de raadsvergadering gaat. Ik zie minstens één fractie bespreekstuk uitspreken. Nee, niet. Is er een fractie die wil bespreken? Bespreekstuk, D66. Dan gaat het als bespreekstuk naar een volgende vergadering. En wanneer het is, daar komen we misschien nog op te spreken. De 19e hoor ik. Geachte vergadering, aan de orde zou kunnen komen agenda punt 7. Dat is een stevig agendapunt, veronderstel ik. We zijn bijna 2 uur op streek en ik wil u voorleggen om 10 minuutjes te pauzeren, ons even op te frissen, misschien een fris drankje beneden te nuttigen en dan vol frisse moed weer verder te gaan met dit belangrijke agendapunt. Bent u het daarmee eens? Ik zie redelijk instemmend geknik, dan pauzeren we tot 9:30. Dames en heren, opnieuw van harte welkom. We zijn compleet zo te zien, dus ik wil graag de vergadering bij deze heropenen. En stel aan de orde agenda punt 7, onderhandelingsakkoord ontvlechting bestuursdienst Om een Hardenberg, hierna te noemen BOH. Een korte inleiding hierop zou kunnen zijn dat het college van Hardenberg op 5 december 2017 besloten heeft uit de gemeenschappelijke regeling BOH te treden. De colleges van Ommen en Hardenberg hebben gesproken over aard, strekking en impact van dit besluit en over de mogelijke gevolgen hiervan. Geconstateerd is dat het uittredingsbesluit zal leiden tot ontvlechting van de BOH. Daarbij hebben beide gemeenten de behoefte uitgesproken weer te kunnen beschikken over een eigen ambtelijke organisatie. De colleges van Ommen en Hardenberg zijn tot een ontvlechtingsakkoord gekomen en daarmee kunnen de voorbereidingen worden getroffen voor het opheffingsbesluit en de liquidatie van de BOH. De raad wordt gevraagd goedkeuring te geven aan het ontvlechtingsakkoord BOH. En dit gezegd hebbend geef ik graag het woord aan de fractie van het CDA. En dat is mevrouw Bakela. Dank u wel, voorzitter.
Ja, u zei het zelf al inderdaad, onderhandelingsakkoord ligt voor. We zijn blij dat er een akkoord is, dat mogen duidelijk zijn. En we zien dat er aan beide kanten hard gewerkt is om uit een werkbaar pakket te komen. Om zo die ontvlechting optimaal vorm te geven. Vandaag dus in de commissie, dus geen beschouwing van het CDA. Dat doen we op een later moment. Dus hiermee geven we aan dat we het wel als een bespreekstuk naar de raad willen. Niet zozeer dat we daar grote discussiepunten in zien. Maar gezien de omvang en de zwaarte van dit stuk, ook de betekenis voor Ommen, denk ik dat het goed is om daar goed bij stil te staan. Dus vandaar dat wij het als bespreekstuk ook beschouwend willen bespreken. Vandaag dus een aantal vragen richting het college. Want we hebben natuurlijk veel gelezen over allerlei DVO'tjes enzovoorts, overeenkomsten, hoe we daarmee gaan, 6 jaar, 2 jaar, 1 jaar, tijdelijk, geen jaar enzovoort. Maar wij zijn wel heel erg benieuwd welke criteria hanteert het college eigenlijk nu voor het verkregen resultaat. Dus en wanneer is nou het college, wanneer zijn wij nou tevreden? Dus hoe toetsen we dan uiteindelijk dat wat er nu ligt? Dus welke criteria zeg maar zijn onderliggend voor het verkregen resultaat? Vraag nummer 2. We hebben in totaal 5 vragen, voorzitter. Wellicht een tweede vraag op inhoud wat lastiger vorm te geven, maar misschien op procesniveau wel. Want voor Ommen was het natuurlijk cruciaal. We hebben een hele mooie houtskoolschets met elkaar opgesteld. En daar is hard ook aan gewerkt. En hoe ziet die route eigenlijk er nu uit om als Ommen vorm te geven aan die houtskoolschets, kijkende naar het onderliggende resultaat weer? Dus hoe wil het college ook ons als raad hierin blijven meenemen, passend bij onze rol? En een derde vraag, voorzitter, richting het college. U geeft aan van nou, vanaf september is er iets meer te zeggen over mogelijke risico's. Maar is er wellicht al iets meer te vertellen op dit moment? En zetten we rondom de ontvlechting ook echt het professionele risicomanagement in als Ommen, ook voor de komende jaren? Want we hebben het tenslotte wel over een ontvlechtingsperiode, zal ik maar zeggen. Althans, de nazorg en de nieuwe werking met al die DVO's van tenminste 6 jaar. En hoe gaan we zorgen dat we dat ook optimaal managen? De volgende vraag is, in hoeverre, en dan ga ik iets de diepte in, voorzitter. Als het gaat om al die uitvoeringscontracten, DVO'tjes en andere contractvormen met Hardenberg. Hoe wendbaar is Ommen hierin? Dus hoeveel flexibiliteit zit er in al die vormen die er nu zijn? En hoe worden we als raad hierover geïnformeerd? Als voorbeeld, als er dus sprake is van zaken die niet geleverd worden in die periode. Ik mag ervan uitgaan, dat is eigenlijk een gesloten vraag dan richting het college, dat dat dus opgenomen wordt in zo'n DVO als Ommen bijvoorbeeld niet tevreden is. Als we dus een zakelijke relatie aangaan, in dit geval met een Hardenberg. Maar dat had ook een andere partij kunnen zijn. Dus het gaat mij niet om de gemeente Hardenberg in deze. Ja, en voorzitter, een vraag die me toch ook die ons als CDA bezig heeft gehouden en die ons van het hart moet, is natuurlijk altijd mooi, een afkoopsom. Dat klinkt prachtig. En we hebben het dan over 1,3 miljoen, maar is die eigenlijk wel voldoende voor Ommen en al onze ambities? Want we hebben te maken met een hele ontvlechting, we hebben te maken met het opbouwen van het geheel, we hebben wellicht te maken met een soort van hoe komen we vanuit de ontvlechting naar onze houtskoolschets en is die eigenlijk wel voldoende? Ik begreep dat de discussie in Hardenberg natuurlijk was vanuit de raad van, kan dat niet wat minder? Nou, ik vraag dan, kan dat niet wat meer? Maar goed, dat is even een ander verhaal. En één laatste vraag, voorzitter. Kan de provincie hier, welke rol gaat de provincie spelen? Of willen we dat die gaat spelen? Het CDA zou zeggen van, kan de provincie in brede zin ook tijdens het opbouwen van de nieuwe organisatie een rol spelen? Wellicht ook in het kader van al die ontwikkelingsprocessen die zij zelf hebben, maar ook traineeships, nou noem het allemaal maar op. Dus kunnen zij ons daar ook optimaal in ondersteunen? En tenslotte, voorzitter, volgens mij het allerbelangrijkste, want het is tenslotte, het zijn onze medewerkers. Hoe is het met onze medewerkers? Want we lezen regelmatig, en dat zijn allemaal dan de technische zinnetjes. Iedereen is meegenomen, alles gaat goed. Er zijn weer 3 personeelsbijeenkomsten geweest. Dat is natuurlijk ook zo, hè? Dat hebben we ook begrepen en daar zijn we ook erg blij mee. Maar hoe worden ze nu meegenomen in totaal? Is er voldoende tijd en aandacht voor onze medewerkers? Want tenslotte
Gaan we samenwerken de komende jaren. Sterker nog, komen een aantal medewerkers naar Ommen toe. Althans, dat hopen we. En willen we uiteindelijk ook een krachtig vechtal zijn en blijven met elkaar. Dat waren de vragen. Dank u wel. Mevrouw Bakelaar, u bedankt. En dit keer ga ik maar het rondje af. En ik geef het woord aan de fractie van de VOV, meneer De Jonge. Ja, voorzitter, altijd een hele eer om achter mevrouw Bakelaar te mogen. Laat ik dat even gezegd hebben. Als je dat weet. Zo, de trend is weer gezet. Ja, voorzitter, terug naar een serieus punt. Want ik kijk er toch iets anders naar dan de inleiding die mevrouw Bakelaar aangaf. En even parkeerde dat zij bij de raadsvergadering uitgebreid op terug zou komen. En in eerste instantie, voorzitter, was mijn fractie dat ook van plan. Maar in tweede termijn hadden we zoiets van, wat hebben we eigenlijk nog te zeggen? Want voorzitter, er zijn een aantal besluiten genomen. Het college, de beide colleges die zijn akkoord gegaan. Er ligt een stuk voor. En ik was, ik heb het vorige week ook al gezegd. Toevallig zat ik vorige week op een terrasje. Toen hadden wij de stukken nog niet eens ontvangen. En ja, er was een bijeenkomst van een aantal ambtenaren. Dus dan hoorde ik al een heleboel vertellen van wat er gebeurd was. En ja, ik hoorde daar toch al min of meer een juich hoera verhaal. Dus ja, wat moeten we er eigenlijk mee? Voorzitter, en wat willen we als raad er nog mee? Want we moeten toch wel ook wel ons eigen, en dat beseft in ieder geval mijn fractie wel, van zorgvuldig mee omgaan, want het is een gevoelig onderwerp. Hè? En emoties die leven in mijn fractie ook. Hè? Zelfs nog vanaf het moment dat de stekker er is uitgetrokken. Dus eigenlijk ja, de vraag van wat moeten we nou als raad? En ik zal volgende week, dat heb ik net ook al aangegeven, kort houden. Want voorzitter, als je kijkt naar de uitgangspunten van de houtskoolschets, en dat heb ik toen ook al aangegeven, dat was toen nog een besloten vergadering. Dat is het nu niet meer volgens mij. We mogen in alle openbaarheid praten, dat doet ons ook weer deugd. Heb ik al aangegeven dat het houtskoolschets van mijn fractie, en dat waren we volgens mij unaniem met elkaar eens, dat die uitgangspunten die erin zitten, dat sprak ons aan. En ik heb toen ook al aangegeven, dat wil ik het nu hiervan wel herhalen, dat wij ja, ook wel de complimenten geven. En als je de houtskoolschets van Omme afspiegelt tegen die van Hardenberg, daar zat wel in kwalitatief zin een groot verschil in. Want Omme die zet de helden neer wat we willen. En dat spreekt ons aan, dat we daadkrachtig iets neerzetten waar we mee verder willen. Voorzitter, toen ik vorige week het stuk in de brievenbus kreeg, en samen gelijkertijd met al mijn collega's, en ik scande dat stuk, had ik zoiets van, als je bij zo'n onderhandeling traject betrokken bent, dan begrijp je precies wat erin staat. Maar als je zo'n stuk op je tafel krijgt, dan moet je het toch even donders goed lezen van wat staat daar. En mevrouw de gast die knikt al, hè, want we hebben er toevallig even samen contact over geweest, en zij is daar ook wel heel dicht bij geweest, maar ik wat minder. Heb je toch wel wat vraagtekens erbij. En het eerste wat bij mij opkwam, voorzitter, was, waarom heeft het college er niet voor gekozen om voor deze vergadering eens even met de raad te sparren van waar we heen willen, en dat daar de ruimte was gegeven om wat technische vragen te stellen. Want als je het leest, dan zitten er wel heel veel technische vragen in. En ik weet niet, ik ga er toch wel een paar stellen straks. Maar ik weet niet of we die kant op moeten. Want het gaat over de regie. We willen een regiegemeente zijn. En laten we ons daarop baseren. Maar dat gaat niet, voorzitter. Want er zitten een aantal open eindjes in het voorliggende stuk. En die open eindjes, daar zou ik toch wel graag, wil mijn fractie toch wel graag een antwoord op hebben. Want het lijkt erop, als je het stuk goed leest, dat er eigenlijk niet zoveel verandert. Want wat verandert er? De BOH wordt opgeheven. Maar voor de rest blijven we gewoon op dezelfde voet verder gaan, voorzitter. En ja, misschien vindt u het gênant, maar ik doe het toch. Want ik hoorde op het terrasje, toen ik daar aan een lekker glaasje witte wijn zat, toen hoorde ik iemand zeggen van, ik geef jullie een kans, hè, tegen de ambtenaren die er waren. Want kwaliteit hebben we in huis, maar er is te weinig gebruik gemaakt van kwaliteit. En volgens mij, voorzitter, deelt mijn fractie dat ook wel een beetje. Dat er veel meer kansen liggen, dat de kwaliteit in de ambtelijke organisatie aanwezig is. Maar dat er wat meer moet gebeuren in de kader van uitsturing en helderder moeten uitzetten. En dat neem ik mij ook als raadslid kwalijk. Dat we wat helderder opdrachten moeten uitzetten naar die ambtelijke organisatie. En of die nou bij Hardenberg is, of bij Staphorst, of bij wie dan ook. Een heldere opdracht geven van wat wij verwachten en wat we daarvan terug willen.
En ik weet niet of mevrouw Bakelaar dat ook benoemde, hè, want er wordt een DVO benoemd. Maar ik zou dan ook nog wel wat goed omschreven hebben van, in een soort server levels agreement, van wat verwachten we nu? Welke service willen we nu verwachten en welke service kan de inwoner van Ommen verwachten in de toekomst? Ja, voorzitter, en dan die verrekening. Mevrouw Bakelaar die zei het ook al. Ik was verheugd, want ik had juist begrepen dat de gemeenteraad van Hardenbergen stond te juichen. Dat wij, of stond te huilen, dat wij maar 1,3 miljoen kregen als afkoopsom. En ik had zoiets van, ja, dat hebben wij eigenlijk ook wel. Wat is dat wel voldoende, die 1,3 miljoen? He, want zij trekken de stekker eruit. Wij moeten van alles op touw zetten om het te organiseren. En mijn fractievoorzitter is in ieder geval bang, en misschien kan de portefeuille dat beantwoorden, of wij het met die 1,3 miljoen wel gaan redden. Want er staan nog wel een, even kijken of ik nog een briefje had. Er staan nog wel een paar bedragen in waar ik van denk van, en de open eindjes, parkeercategorie, nou noem het maar op, van, ja, wat betekent dat? Redden we dat? En de vervolgvraag daarbij is, voorzitter, van, op welke wijze wordt de raad betrokken bij dat opheffingsbesluit en dat liquidatieplan? Want als wij hier nu met het stuk wat voor ligt akkoord gaan, is het dan aan het college om verder aan de slag te gaan en ons te informeren, punt uit. Wij zouden graag zien dat de raad tussendoor in ieder geval geconstateerd wordt en dat wij de inbrengmogelijkheden hebben van, om te kijken van op welke manier we echt met die liquidatie omgaan. Ja, voorzitter, ja, de categorie niet ingedeeld, hè, dat is ook weer zoiets, 92 FTJ's. Wat gaan deze medewerkers doen? Hè? Want daar praat je ook over volgens mij een behoorlijk bedrag. Hè? En zit dat in, dat, in die 1,3 miljoen? En de Activa, want eigenlijk verbaasde ons dat. Want wij hebben bij de, kort geleden bij de jaarrekening was dat volgens mij, heeft onze financieel woordvoerder een aantal vragen gesteld over de nieuw aan te schaffen materieel. Auto's, weet ik wat het allemaal was. En als je dan in een stuk leest, van ja, die Activa die gaat over van Ommen naar Hardenberg. En over 6 jaar, wanneer we de boel opheffen, dan gaan we dat verrekenen tegen de dagwaarde. En mijn vraag is, van komen we daarmee uit? En kan het college ons een financieel overzicht leveren van wat dat nou precies betekent, wat de afschrijving in zit en op welke wijze dat, dat gebeurt? Ik heb beloofd het kort te houden, dus zal ik dat nog doen. Want ja, ik heb het net al aangegeven, die parkeercategorie van, hè, van ja, wie is er verantwoordelijk voor die frictiekosten? Komen die nu bij ons liggen? Of delen we dat samen, 25-75%? Van hoe zit dat nu? En hoe zit het met de verantwoording van een jaar? Krijgen we dan geen definitieve afrekening meer van Hardenberg? Is dat dan echt met de gesloten beurzen hoe we met elkaar verder gaan? En dan, voorzitter, ik heb net aangegeven over dat liquidatie en het opheffingsproces. Van, worden wij ook tussendoor nog betrokken bij, hè? Het is een taak voor het college om die ambtelijke organisatie in te richten, maar op welke wijze worden wij daar, die 25 man en die externe 20 zijn volgens mij, op welke wijze worden we daarop geïnformeerd van hoe dat eruit gaan zien? Hè, want wij hebben als raad algemeen volgens mij met elkaar gedeeld dat daar ook een behoorlijk stukje kwaliteit, want we willen als Ommen ook goed vooruit en een heldere organisatie neergeven. En die 45 mensen, wat ik in mijn inleiding heb gegeven, al aangegeven, die zie ik meer als aansturend om goed helder uit te zetten wat wij verwachten. Ja, voorzitter, en ik zal maar niet meer terugkomen op die 6 jaar, want dat heb ik bij mijn inleiding al gezegd, want dat vond ik eigenlijk een verrekte lange periode. Ik had de hoop gehad dat we binnen 2 jaar de boel op orde hebben. Misschien kan het college, dan wel de portefeuille, daar even op inzoomen van hoe dat nou gekomen is dat dat zo lang moet gaan duren. En dan zal ik het daarbij laten. Ja, maar je kijkt zo verwilderd. Meneer de Jonge, dank u wel. U heeft gelijk dat u heeft waargenomen in uw eigen inbreng dat er een aantal technische kantjes aan zaten. Maar dat moet dan voor dit moment maar even. En het is inderdaad zo dat hoe minder vaak we zeggen dat we het kort zullen houden, des te korter uiteindelijk de inbreng ook gaat worden. En dat gezegd hebbend geef ik graag het woord aan, en ik kijk even of ik daar recht aan doe, aan mevrouw Wennas van de fractie van D66. U heeft het woord. Bedankt, voorzitter.
Ik ben niet zo uitgebreid. Ik houd het wat korter. Ook eigenlijk meer op de DVO's. Ik snap de reden van de lengte van de DVO's. Dat is keurig uitgelegd toen de tijd over de risico's die ze meenemen en de welzijn van de medewerkers die hierbij betrokken zijn. Toch zie ik er nog weinig in terug, en dat hebben we ook al eens besproken, over de afspraken die gemaakt kunnen worden om toch een eerdere ontbinding aan te gaan. Ik weet ook niet helemaal of dat nu op zijn plek is, maar ik vroeg me toch af of er niet wat meer aan gedaan kan worden om de SLA's daarin duidelijk te maken van bijvoorbeeld bij een goede markt of bijvoorbeeld op het moment dat het inderdaad heel slecht gaat, moet je dan 6 jaar aan elkaar vastzitten of kunnen we daar nog maatregelen aan nemen? Bedankt. Dat was inderdaad kort, dank u wel mevrouw Wenners. De fractie van de VVD, mevrouw Lagas. Ik ben weer aangenomen. Goed, voorzitter, want waar besluiten we nou eigenlijk over? Hè? Ondertussen is de iPad natuurlijk alweer eruit gegooid. Wij besluiten vandaag over, om goedkeuring te geven aan door het college van burgemeester en wethouders van Ommen en Hardenberg bereikt akkoord. En het college opdracht te geven, volgens mij zit hem daar de crux, om het akkoord verder uit te werken. En daartoe een opheffingsbesluit en een liquidatieplan voor te bereiden. En alle vragen die ik net gehoord heb zitten volgens mij in dit besluit. Dat neemt niet weg dat ik me wel aansluit bij de vorige sprekers in het kader van het meenemen van. Maar dat is niet alleen het meenemen van ons, maar dat is ook het meenemen van het personeel en het meenemen van onze inwoners. Want laten we dat niet onderschatten, dat dingen natuurlijk buiten ook leven. Mensen die hier werken, hebben familie, vrienden, komen elkaar tegen bij de sportclubs. En ik denk dat je altijd rekening moet houden met het feit, dat heb ik ook gemerkt, meneer De Jonge refereerde er net al even aan, als je erbij betrokken bent bij het proces, weet je heel veel, dan ben je ook in de denktrand meegenomen. Met informatie die je krijgt heb je de denkkracht daarvoor niet altijd paraat. En dat krijg je ook buiten, dat ga je ook zien. Dus ik denk, het is misschien een idee, ik weet niet of dat mogelijk is, om ook te kijken of er een punt kan zijn binnen de gemeente waar de inwoners gewoon hun vragen kunnen stellen. Want voordat je de Wildwestverhalen krijgt, dan moeten we straks de OZB volgen, dat moeten we allemaal betaald worden, of dit of dat. De bedrijfsvoering, want daar gaat het in feite om, je hebt een deel bedrijfsvoering en je hebt een deel wat wij voor de buitenwereld doen, waar kosten aan verbonden zijn. En het is voor mensen die hier niet in dit proces betrokken zijn, niet altijd helder hoe dat met die kostenverdeling daar ook in zit. Dus misschien is dat handig om daar eens over na te denken hoe we dat zouden kunnen doen. En even aansluitend op wat mevrouw Bakelaar zei, ze hebben het meteen opgeschreven met hoofdletters en een uitroepteken, de rol. Is het ons echt allemaal duidelijk wat onze rol is? Hè? Ja, terecht. U zei zelfs letterlijk, we zien vanuit binnen onze, passend binnen onze rol. En ik denk dat het voor het proces, om dat ook goed te laten verlopen en om iedereen ook in zijn eigen rol goed de weg te wijzen, ook wel handig is om dat goed te weten. En dat misschien bij het start van dit hele proces voor de komende maanden, zal het zeker zijn, en misschien nog wel wat langer, ook helder voor ons is. Misschien is dat ook voor september misschien wel een mooi moment als we met z'n allen op de hei zitten. Even kijken, wat had ik nog aan extra vraag? Ja, eigenlijk een vraag die misschien wel wat verwarrend zou kunnen zijn. Tenminste, hij was voor ons een beetje verwarrend. Wij hebben, in het stuk staat heel keurig netjes die DVO's en die TUCs en de parkeercategorie. Mevrouw Bakelaar heeft het net ook al allemaal omschreven. Daar staan ook allemaal achter bij welke afdelingen dat in feite hoort. Ik hoop niet dat we daardoor het risico lopen dat mensen die er bij die afdelingen werken, dat die denken van ja, maar nou horen wij dus niet bij die andere 25 die kunnen gaan solliciteren. Want dat moet natuurlijk niet het idee zijn, als je daar werkt, moet je daar blijven. Het is gewoon een praktische opmerking, want het gaat feitelijk niet, en dan kom ik weer terug waar ik begon en dan stop ik er ook mee, voorzitter. Het gaat in feite niet over waar we over besluiten. En het besluiten is toch wel voor ons, wat onze fractie betreft, het allerbelangrijkste. U de opdracht geven om ermee aan de slag te gaan. U daar heel veel succes mee te wensen. Maar ons, het personeel en de inwoners, ieder in hun eigen rol tijdig te informeren. Mevrouw Lagas, dank u wel. Het woord is aan meneer Moerman, fractie Partij van Arbeid. Ja, voorzitter, dank u wel. Ja, waar besluiten we vandaag over? Nou, helemaal nergens over. Hooguit of het een hamerstuk of een bespreekstuk wordt. En wat ik al hoorde van de eerste, dat het een bespreekstuk is. Dus tot zover de besluitvorming.
En de tweede is inderdaad voldoende vragen gesteld. 1,3 miljoen, is dat voldoende? Is het te veel? En natuurlijk ga je vanuit ommerperspectief, ga je automatisch denken, is het voldoende inderdaad? Inhoudelijke vragen zijn ook al gesteld over die tijdelijke uitbreidingscontracten, de DVO's, de looptijden. En het gaat mij niet zozeer aan zich, maar welke lijn daarachter zit en waarom daarvoor gekozen is inderdaad. En dat is wel een beetje een algemene vraag die je nou uit kunt destilleren. En wat betreft het personeelspoor, ik denk dat het een van de belangrijkste is dat er geen gedwongen ontslagen gevallen, dat vanzelfsprekend. En dat een hele mooie conclusie is. Ook voor Hardenberg inderdaad. En vanzelfsprekend wil elke ambtenaar het liefst voor omwerken. Dat is natuurlijk, dat staat buiten kijf. En ik denk dat de vragen in het algemeen al deels zijn gesteld. Tot zover. Ja, zeker. Ja. Meneer Moeman, dank u wel. De fractie van de LPO, meneer Remmers. Dank u wel, voorzitter. Ik zal er ook zoveel mogelijk uithalen om de dubbelingen eruit te halen. Maar in ieder geval zijn we blij dat er een akkoord ligt. Laten we daarmee beginnen. En we denken ook, maar dat is de politieke beschouwing voor volgende keer, dat er misschien ook wat maximale uitgehaald is. Zonder dat de relatie met Hardenberg geknapt is. En misschien is dat ook wel een hele belangrijke. Want we hebben nog heel veel jaren met ze te maken. En daar waren ook al heel veel vragen over gesteld. En die hadden wij uiteraard ook. En als ze dan zo lang moeten duren, was inderdaad ook wel van, is er ergens iets van een escape ingebouwd? Als in voortschrijdend inzicht blijkt dat een aantal zaken toch beter op een kortere of andere manier geregeld kunnen worden. En als voorbeeld willen we maar noemen, stel inderdaad dat je zegt van, goh, we willen hier een calamiteitenteam in de buitendienst. Zijn we dan gehouden aan dat de buitendienst in Hardenberg zit, of kunnen we dan toch nog iets regelen? En uiteraard zijn we ook nieuwsgierig naar die onderbouwing van die 1,3 miljoen. Is daar alles in meegenomen? Verder is volgens mij alles wel genoemd over de status van het stuk, welke invloed, de vele soorten, de Activa. Oh, de OZB van mevrouw Lagasse, ik hoorde hem andersom. Oh. Jullie hebben nu zo weinig ambtenaren, de OZB gaat zeker omlaag. Dus dat zou het nog kunnen natuurlijk. Zo belangrijk is informatie. Dat bedoel ik maar. Dus daar sluit ik me graag weer aan. Dank u wel, voorzitter. Meneer Remmers, dank u wel. Tot slot de fractie van de ChristenUnie, meneer Van der Mooren. Ja, dank u wel, meneer de voorzitter. Onze bijdrage is omgekeerd evenredig aan het belang van het stuk. En we vinden deze stukken zeer belangrijk. Ik ben blij, wij zijn blij met de bijdrage van de VVD, van mevrouw Lagasse, want het gaat inderdaad om twee punten. Dat is goedkeuring aan een onderhandelingsakkoord geven en twee, het college een opdracht te geven. Klaar, punt uit. En ik denk dat de wethouder het bijzonder makkelijk heeft in de beantwoording. Dan onze bijdrage zelf over het akkoord tussen de colleges van Ommen en Hardenberg over de ontvlechting van de bestuursdienst en de weg ernaartoe zijn wij zeer te spreken. Naar onze mening zijn wij tijdens het proces prima meegenomen. Onze dank daarvoor. Wat we nu zien is de vastlegging van het tot nu toe op hoofdlijn bereikte resultaat. En ook al zou ik de uitspraak die er nu komt moeten bewaren tot de volgende raad. Ik heb het al gedaan, geloof ik. Ik hou me niet aan mijn eigen tekst. Onze waardering voor het resultaat ertoe. Overigens had ik onder mijn stuk hamerstuk staan, maar ik begrijp dat dat niet doorgaat. We spreken namelijk over een ontvlechtingsakkoord. En tegelijk ook over een onderhandelaarsakkoord. En het karakter daarvan bepaalt al de houding die wij als fractie vanavond hebben. En ook volgende week zal zijn. Dat karakter is namelijk terughoudend, nieuwsgierig en ondersteunend. Want laten we wel zijn, als in het Hardenbergse, ik noem maar een willekeurig voorbeeld, als in het Hardenbergse kritische geluiden te horen waren over die bijdrage van 1,3 miljoen, wel een beetje erg veel was daar het geluid, dan is natuurlijk onze reactie van, we hebben het niet verkeerd gedaan, Omme. Tegelijk beseffen we terdege dat echte duidelijkheid over die financiële gevolgen pas na de zomer zal komen. En dan praat je over het liquidatieplan en over de begroting 2019. En daar doelde ik net namelijk ook op qua beantwoording. Het is een eerste concrete stap en de tweede die volgt in september in de vorm van een opheffingsbesluit. En dan hebben we maar een paar vragen ter verduidelijking op gevaar af beticht te worden van het stellen van technische vragen, maar wel met een beetje inhoud. Op een aantal plaatsen komen namelijk die 25 FTE's die komen naar voren. En ik dacht dat net ook al een vraag die kant uitging. Bij ons rees de vraag of die nou afkomstig zijn uit het hele BOH-bestand. Dat staat namelijk ook wel ergens. Tegelijk was er ook bij ons enige verwarring of die niet toch uit een van de drie categorieën zou moeten komen. Dus daar graag nog even een bevestiging van.
En twee, en dat is dan ook een stuk nieuwsgierigheid, hoe staat het eigenlijk met het functieboek van Ommen? Is daar al iets te zeggen over de verwachte invulling daarvan? We hebben namelijk de indruk dat de markt voor overheidspersoneel behoorlijk gespannen is. Dus in dat opzicht zijn we nieuwsgierig. Dank u wel. Meneer Van Mooren, dank u wel. Dan was dit de eerste termijn. En geef ik graag de eerste portefeuillehouder het woord, meneer Vrome, om een wat meer algemeen beschouwelijke, in meer algemeen beschouwelijke zin te antwoorden en te reflecteren op de besloten bijeenkomsten. Waarna wat meer inhoudelijk portefeuillehouder Schelen het zal overnemen. Het woord is aan meneer Vrome. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, het leek het college deze vergadering een goed moment om te markeren dat wij zo'n 7 à 8 bijeenkomsten sinds medio december met elkaar hebben gevoerd en gehad. Waarin we u vanuit het college hebben geprobeerd bij te praten over de ontwikkeling rond de BOH en de ontvlechting van de samenwerking. En het resultaat ligt nu ook voor. Uitgangspunt daarbij is steeds geweest, hoe komen we tot een toekomstbestendig zelfstandig Ommen? En dat is ook wat ons betreft het toetsingskader. Het heeft geleid tot niet dat uitgangspunt, maar de onderhandelingen die hebben geleid tot het onderhandelaarsakkoord dat nu voor ligt. En ja, onderhandelen is geven en nemen. En uiteindelijk ligt er een totaalpakket op tafel waarvan wij denken dat dat voldoet aan wat wij als uitgangspunt hebben geformuleerd. Met enige bescheidenheid meld ik toch dat wij tevreden zijn. Op dit moment denk ik dat ik dat kan zeggen. Wij zijn tevreden omdat we per 1 januari 2019, dus binnen een half jaar, kunnen starten met een nieuwe innovatieve gemeente. We zijn tevreden omdat met de afspraken die zijn gemaakt de dienstverlening aan onze inwoners ook tijdens de ontvlechting wordt gegarandeerd. En deze afspraken bieden ook zekerheid aan onze medewerkers, alle medewerkers in de bestuursdienst. En wij zijn als college van oordeel dat dit akkoord een hele goede basis biedt voor een nieuw perspectief voor onze gemeente. En dan is het vervolgens heel verleidelijk om op de vragen in te gaan. Maar daarvan hebben we afgesproken dat wij hier markeren dat wethouder Schelen dat zal doen. Dank u wel. Meneer Vrome, dank u wel. Dan heeft nu het woord meneer Schelen. Ja, dank u wel. Voorzitter, ja, ik denk dat in aanvulling op wat de burgemeester al gezegd heeft, dan kom ik op de vraag van mevrouw Bakelaar, van ja, heeft u nou criteria waarlangs u het akkoord bekijkt? Wanneer is men dan tevreden? Ik denk dat het in feite ook de vraag was van de VOV, van ja, waar praten we hier nou over en in wat voor duiding moeten we eraan geven? En het is misschien ook wel de uitleg aan de bevolking waar de VVD naar vreest. Van meet af aan heeft het college steeds gezegd van, en de burgemeester heeft het nog eens onderstreept, van wat er ook gebeurt, Ommen moet uiteindelijk zelfstandig kunnen zijn en blijven en ook vooral toekomstbestendig kunnen opereren. Maar dat gezegd zijnde is er natuurlijk nog wel het nodige te doen. En er kwamen in feite ook drie andere elementen bij. Daarbij is het eerste dat natuurlijk de dienstverlening voor de burgers zoveel als mogelijk overeind moest kunnen blijven. Want we doen het natuurlijk voor de burgers, we doen het voor onze inwoners. En het andere punt wat erbij speelt, en dat is ook al door de burgemeester gezegd, is van goh, maar kijk ook naar de gevolgen voor het personeel. Want ja, het beeld zou kunnen ontstaan dat het Hardenbergs personeel is. Het is ook ons personeel. En daar voelen wij ons ook ten volle voor verantwoordelijk. En last but not least, laten we ook kijken in hoeverre we de risico's kunnen beperken. En de heer de Jonge wees al op van goh, zijn er nou open eindjes? Als je dan kijkt naar zeg maar de vier punten, de vier criteria, dan kan ik ook het even langslopen langs de vragen die gesteld zijn. Allereerst, er waren een aantal mensen die ook al wezen op de houtskoolschets. En ik denk dat je daarin kunt zien dat Ommen inderdaad de gelegenheid krijgt om zelfstandig toekomstbestendig te gaan opereren. Het college is natuurlijk zeer erkentelijk voor de uitgesproken steun over die houtskoolschets, die ook unaniem is. Dat zien wij ook echt als een prachtige vingerwijzing om daarmee aan de slag te gaan. Dat gezegd zijnde zijn we natuurlijk nog lang niet. Natuurlijk zijn we blij dat zeg maar die instemming er is. Maar voordat we zover zijn zal er nog behoorlijk wat moeten gebeuren. Het eerste wat daarbij speelt is natuurlijk, er is ook naar gevraagd, het functieboek.
Het functieboek is concept gereed en wij zijn dus wat dat betreft ook op orde. In die zin dat zeg maar het ook met georganiseerd overleg, met de ondernemingsraad natuurlijk in gesprek is. En wij liggen op koers om de sollicitatieprocedure zodanig te doen dat we inderdaad per 1 oktober al zeg maar weten van goh, welke personeel, hè, en we gaan even uit van die 25, welk personeel zeg maar dan naar Ommel komt. Als dan is natuurlijk ook in kaart van goh, welke eventuele witte vlekken er nog zijn in de dienstverlening. Daar kun je dan ook op acteren. Ik denk dat het ook erg belangrijk is dat we vaststellen dat we eigenlijk een jaar eerder zijn dan gedacht. Want oorspronkelijk was het idee om zeg maar nog 2 jaar hè, de oude situatie te hebben. En juist vanwege het belang voor het personeel, die we niet lang in onzekerheid wilden laten, en juist ook de zekerheid naar onze inwoners, hebben gepoogd om deze procedure te versnellen. Natuurlijk wel met alle zorgvuldigheid die nodig is, maar toch. Natuurlijk zijn er, dan kom ik zeg maar op de wat meer precieze kant van het personeel. Natuurlijk snappen wij ook wel dat het personeel, nadat Hardenberg zeg maar het voornemen heeft geuit, in onzekerheid is geraakt. En ik sta ervan te kijken, het college staat er echt van te kijken, hoe dat desalniettemin toch de dienstverlening weinig heeft geraakt. Wij prijzen ons zeer gelukkig met de loyaliteit van het personeel in deze situatie. En dat mag denk ik ook wel eens een keer gezegd worden. En natuurlijk verplicht dat ook. En dat verplicht niet alleen in de zin van, het is ook gezegd, om het personeel goed mee te nemen, hè, informatiesessies te hebben, en die waren er uiteraard, maar ook goed overleg te hebben, hè, met, bestuurlijk, met het georganiseerd overleg, met de ondernemingsraad, maar inderdaad om ook zo snel als mogelijk helderheid te bieden, waar dat kan. Vandaar dat we snel aan de slag zijn gegaan met het functieboek. En last but not least, om waar mogelijkheid te bieden, zekerheid, sociale zekerheid, het sociaal statuut, blijft gewoon gelden voor het BOH-personeel. Nou, met andere woorden, daarmee is bewerkstelligd dat zij niet zeg maar, voor ontslag worden bedreigd. Zo praktisch is die ook. En hun restpositie is daarmee gewaarborgd. Het punt van de risico's, daar zijn ook, en eventuele open eindjes, daar zijn ook een aantal opmerkingen over gemaakt. Uiteraard hebben we daar heel scherp naar gekeken. En is dit ook nog zeker een onderwerp wat we zullen meepakken in het liquidatieplan. Dat is in september. Hè, en dan moet zeg maar, zoveel als mogelijk de vragen die nou nog open zijn, beantwoord. Ik denk dat een hele belangrijke is de vormgeving van de dienstverleningsovereenkomst. En alle fracties hebben daar wel op verschillende manieren op gewezen. Dat is ook zo. En natuurlijk is daar ook aan de orde van de vraag van, goh, maar wat nu als de dienstverlening niet is wat we hebben bedacht? Nou, dat werkt als volgt. Kijk, we hebben natuurlijk in eerste instantie gezegd van, we gaan de zaak niet zodanig overspannen dat zeg maar per oktober wij denken dat we al perfect in kaart hebben van eventuele nieuwe eisen vanuit Ommen. Dus wat we gaan doen is, in het komende jaar gaan we allereerst spreken we af dat we de dienstverlening hebben zoals die nu is. Dat noemen we dan, dat heet dan op zijn Engels, as is. Dus de dienstverlening gaat 1-op-1 over in het komende jaar. Maar we zeggen er iets anders bij. Het komende jaar gaan we ook benutten om juist die vragen, en er zijn een aantal genoemd, over die dienstverlening, om dat scherper te krijgen. Om te zeggen van, goh, maar Ommen wil specifiek dit en dat en dat. Dus dat jaar dat gaan we dus benutten om dat scherper te krijgen. En dat is nog best wel een heel proces. Dat zeg ik er direct bij. En daarmee krijgen we natuurlijk ook zeg maar meer beeld ook van wat Ommen preciezer wil in die dienstverlening. En dat is natuurlijk een belangrijk en hoog goed. En kunnen we daar ook flexibel zijn? En wat zegt dat nou over die 6 jaar? Kijk, het is niet zo dat zeg maar Ommen kan zeggen van, goh, we krijgen alleen maar 1,3 miljoen. Ook Hardenberg heeft zijn verantwoordelijkheid wel degelijk genomen, want Hardenberg neemt het vaste personeel min 25 inmiddels over. Dus ze nemen meer vast personeel over dan ze nu, als het ware, op de begroting heeft staan. Dat is natuurlijk een zware verantwoordelijkheid. En dat is precies de reden geweest om te zeggen van, goh, maar kunnen we hun een beetje comfort bieden? Kunnen we zeggen van, goh, er zijn
een aantal dienstverleningsovereenkomsten waarin we dan hen helpen om dat goed weg te zetten. En dat is ook exact de reden om zeg maar ook in het akkoord op te nemen dat we dat flexibel gaan aanpakken. Want waarom doen we dit? We doen dit om het vaste personeel de gelegenheid te geven om zeg maar dienst uit te voeren. Maar stel nu, ik denk dat dat wel belangrijk is, maar stel nu dat we dat door natuurlijk verloop of anderszins dat vaste personeel minder is dan die 75% die Hardenberg dan nu geeft, dan hebben we afgesproken, dan kunnen we, als we dat willen, kunnen we ook zeggen van goh, deze dienstverlening van overeenkomst gaan we dus niet voortzetten. Dat kan. Dus die flexibiliteit die zit erin. En dat is dus gebaseerd op het vaste personeel. En dat is ook gebaseerd op het idee achter die dienstverleningsovereenkomsten. Dat is niet om dienstverlening te plegen aan om een SEC. Nee, het gaat er juist om het personeel zeg maar te borgen in de organisatie voor Hardenberg. Dan wat betreft de euro's. Ja, 1,3 miljoen is dat voldoende. En ik hoor je allemaal denken van ja, goh, Hardenberg vond het te veel en wij vinden het eigenlijk te weinig. Ja, dit is inderdaad, laten we het eerlijk noemen, dit is inderdaad een onderhandelspunt geweest. Kijk, en het college zat er wel zo in van wij vinden het belangrijker om de risico's tot een minimum te beperken dan te gaan voor een wat hoger bedrag of zo. Dat vonden wij veel belangrijker. En ja, die 1,3 miljoen, u kunt het rustig terugrekenen, is natuurlijk met name bedoeld om juist die nieuwe organisatie enigszins zeg maar, van start te doen gaan. He, want die 20 personeelsleden he, die niet vanuit de BOH bedacht zijn, he, want we hebben een vaste formatie van 45, 25 sowieso uit de BOH is het idee, 20 he, kan dan uit andere hoofden komen. Nou ja... 20 zeg maar, personeelsleden maal 68.500, dan snapt u dat je aan ongeveer 1,3 miljoen komt. Maar dat had ook een ander bedrag kunnen zijn. Maar nogmaals, het college van Ommen vond het belangrijk om de risico's tot een minimum te beperken. En dat is in feite ook wel onze inzet geweest. En ik denk dat dat ook wat resultaat is. Want als je er zo naar kijkt, dan krijg je van, goh, maar wat zijn dan die echte risico's? Nou, de risico's, stel nou eens dat je minder dan 25 personeelsleden in Ommen zou krijgen. Ja, dat is natuurlijk niet erg voorspelbaar, want moest kijken wat een fantastisch perspectief. Wat dat betreft ben ik het helemaal met de heer Moerman eens. Hartstikke leuke gemeente. He, dit kan echt wat worden. Maar ja, het zou kunnen zijn dat we op dat punt net te weinig overtuiging weten te brengen en dat het toch iets minder wordt dan. He, wat doe je dan? Nou, dan zou je natuurlijk kunnen zeggen van ja, god, ga je geld betalen, he, in dit geval aan Hardenberg. Nou, we hebben daar eens nadrukkelijk met Hardenberg ook over gesproken van laten we dat eens niet doen, want het ging juist om personeel. Dus laten we eens kijken of we dan andere vormen kunnen doen. Dan kun je denken aan een vorm van detachering als alternatief. Je kunt er ook aan denken om je houtskoopschets enigszins bij te stellen. Dat je zegt van goh, we hadden de verwachting dat het met name deze kant op gaat. Misschien kan het zeg maar op een onderdeel net anders. Daar weer dus in het woord flexibel en wendbaar is genoemd. Daar moet je dus ook flexibel en wendbaar in kunnen zijn. Juist om dat risico, maar daar ging het om, het open eindje wat de heer De Jonge noemde, om dat te beperken. De DVO's en de tijdelijke uitvoeringscontracten, zit daar nou een risico in? Nou ja, kijkt u vooral naar de bepalingen die zijn van goh, als ze klaar zijn, dan is het ook klaar. En dan zit er natuurlijk wel de vraag in van hoe ga je om met de activa? Nou ja, dat kan je op twee manieren bekijken. Ik denk dat de heer De Jonge wel er terecht op wijst van goh, maar wacht eens even, als er nieuwe dingen gekocht worden, een nieuwe vrachtwagen wordt gekocht en die wordt ingezet, wat betekent dat nou eigenlijk? Want als daar 6 jaar mee gewerkt wordt en die wordt alleen maar na 6 jaar verrekend op 75, 25 basis, wat betekent dat nou? Nou, dat betekent dus dat je aan de voorkant goede afspraken moet maken over de integrale kostprijs. Zo simpel is dat. En dus moeten we daar in het liquidatieplan ook rekening mee houden. Dat is in feite het antwoord op dat punt. Er is ook nog gevraagd naar de risico's op de overige categorie. Hè, die laatste categorie, als ik het goed begreep. Wel nu, daarvan hebben we afgesproken dat Ommen en Hardenberg beide natuurlijk hun best doen om de komende jaren de organisatie op orde te krijgen. Met andere woorden, dat personeel te krijgen in vaste diensten wat zeg maar, past bij hun eigen organisatievorm. En dat ligt in eerste instantie dus bij Hardenberg. Dat is ook duidelijk, hè? Die zijn daarvoor verantwoordelijk. Het zou kunnen zijn dat zeg maar een aantal personeelsleden, het aantal, dan nog niet helemaal passend is. En Ommen heeft daar met Hardenberg het volgende over afgesproken.
juist omdat Hardenberg daar de managementverantwoordelijkheid heeft, willen wij zeg maar die verantwoordelijkheid dus ook niet dragen. Met andere woorden, dat risico, dat noemen we even, garanderen wij, dat kopen wij af. En dat is het bedrag wat u ook heeft zien staan. Dat is 2,5 formatieplaats op 2 jaar basis die we dan afkopen in feite van Hardenberg. That's it. Dus daarmee is het ook klaar. Daarmee is ook dat risico wat ons betreft goed afgedekt. Ten slotte nog 2 dingen, de provincie en de procedure. Allereerst, wat was nou die rol van de provincie? Wel, de provincie is steeds zeer goed geïnformeerd. Beide burgemeesters zijn ook een aantal keren naar de commissaris van de Koning geweest. Maar de inzet was wel informatie, want beide gemeenten hebben steeds de inzet gehad van wij willen hier samen uitkomen. Wij hebben niet het beeld dat het noodzakelijk is dat de provincie hier een maatregel over opneemt. Wij gaan hier gewoon samen uitkomen. Dat is van meet af aan de inzet geweest. En ik denk dat dat ook al heeft meegeholpen om dit hoofdlijnakkoord zeg maar, tot stand te brengen. Mevrouw Wakelaar wees er nog op van dat de provincie ook op een andere wijze kan helpen. Hè, namelijk faciliterend met personeel. Dat is inderdaad ook al, daar zijn we ook al in gesprek met de provincie om dat ook te bewerkstelligen. Kijk, rond oktober hebben we een beetje beeld hè, over hoe de hele organisatie valt. Dat is misschien ook het goede moment om te kijken van hoe we daar aanvullend ook naar de provincie toe kunnen zeggen. Van, goh, hebben jullie een goede regievoerder bij wijze van spreken of een leuke trainee hè, die ons kan ondersteunen. Ten slotte de procedure. De heer De Jonge vroeg van ja, goh, wat betekent dit nou eigenlijk? En wat wordt die raad er nou bij betrokken? Nou, geen misverstand over. In september, dus het opheffingsbesluit en het liquidatieplan, wordt aan u voorgelegd. U gaat erover. Met andere woorden, wij gaan nu, als u volgende week het hoofdlijnenakkoord vaststelt, gaan ermee aan de slag. We gaan het uitwerken in de vorm van een liquidatieplan en een opheffingsbesluit. En dat ligt gewoon ter goedkeuring aan u voor. Dus u gaat erover, u blijft erover gaan. En uiteindelijk bent u degene die daar zeg maar, over beslist. Voorzitter, tot zover. Bij de portefeuillehouders hartelijk dank. We gaan naar de tweede termijn. En ik wil graag in dezelfde volgorde even een rondje maken om te kijken of alle vragen naar believen zijn beantwoord. De fractie van CDA, mevrouw Bakelaar. Ja, dank u wel, voorzitter. Nee, alle vragen zijn naar tevredenheid beantwoord. Dank u wel. Meneer De Jonge. Ja, voorzitter, ik zal het ook kort houden. Wat mij betreft... Nee, het wordt de camping. Maar wat mij betreft, op hoofdlijnen zijn de vragen beantwoord. Ik heb ook niet zoveel behoefte om helemaal op de diepte te gaan. En we komen volgende week met een zeer kort betoog weer terug, voorzitter. Meneer De Jonge, dank u wel. Mevrouw Werners niet, fractie van de VVD. Mevrouw Lagas. Sorry voorzitter, om niet alle luisteraars en kijkers in verwarring te brengen. Het is niet volgende week, maar over 14 dagen volgens mij. Nee, volgende week raad? Oh, dat is de extra raad. Aha. Goedemorgen. Ik ben aan het terras toe, denk ik. Mevrouw Lagas, ik begrijp dat dit uw tweede termijn inbreng was. Ja, oké, okay, het is inderdaad volgende week. Ik kijk even verder. De LPO niet, de ChristenUnie niet. Dan stellen we hiermee vast dat agenda punt 8 is behandeld. Voor de goede orde zijn opgemerkt dat het als bespreekstuk naar de eerstvolgende raadsvergadering gaat. Dat is een extra ingelaste vergadering en die vindt plaats op 12 juli. Punt 7 was dit, hè? Punt 7. Je zei 8, maar... Ik zei 8, excuus, het is punt 7. Dan zijn we nu aan 8 toe. Lijkt me goed. Punt 8 heet agenda, of nee, aanpassing bouwverordening gemeente Ommen. En een korte inleiding op dit agendapunt is dat met de inwerkingtreding van de reparatiewet BZK 214 is de woningwet per 29 november 2014 gewijzigd. Dat heeft onder meer als gevolg dat alle stedenbouwkundige bepalingen in de bouwverordening gemeente Ommen per 1 juli 2018 van rechtswege komen te vervallen. Wie wil over dit agendapunt het woord? Ik kijk eens een keer weer vanaf de andere kant. ChristenUnie, niet LPO, niet D66. Ik zie dat er geen inbreng is op dit stuk. Dan mag ik veronderstellen dat dit als hamerstuk naar de eerstvolgende raadsvergadering kan.
En dan wil ik hierbij meteen een procedurevoorstel doen. En dat luidt als volgt. Dat wellicht dat er nog meerdere hamerstukken zouden kunnen volgen. Dat gaan we straks zien. Dat we besluiten om de hamerstukken van deze vergadering te agenderen. De eerstvolgende raadsvergadering zijn de 12 juli. In combinatie met de ontvlechtingsproblematiek. En dat alle bespreekstukken de week daarna, de 17e, aan de orde zullen komen. De 19e, neem ik aan. 19e. Kunt u daarmee instemmen? Dat is het geval. Dan gaan we snel door naar agenda punt 9. Bestemmingsplan Bergweg 26 in Ommen. En dat betreft dan het omzetten van de recreatieve bestemming naar een woonbestemming. Korte inleiding. De raadscommissie is op 8 maart 2018 akkoord gegaan met de start van de procedure herziening bestemmingsplan voor het perceel Bergweg 26 in Ommen. Het ontwerpbestemmingsplan heeft 6 weken ter inzage gelegen en is nu gereed om vastgesteld te worden. Het plan voorziet in de sanering van alle bebouwing van voorheen de IJsselandse hoeve en de wegbestemmingen van de recreatieve bestemming. In ruil voor deze sanering wordt het erf aan de hand van de gebiedskenmerken herontwikkeld. 2 woningen met bijgebouwden worden toegestaan, passend in de setting van dit gebied. Wie wil over dit, ik zie de fractie van de VOV. Zijn er nog meer? Dat is niet het geval. Meneer de Jonge, u heeft het woord. Ik zal het woord niet meer gebruiken, voorzitter. Maar wij kunnen leven met het stuk zoals het voor ligt. Maar wat mij wel een beetje verrast, hè, want in het stuk staat helder omschreven van wat er veranderd wordt en wat de mogelijkheden zijn. Echter, tot mijn grote verbazing zag ik op de advertentie van de makelaar die het stuk aan het verkopen is, hier is alles mogelijk. En volgens mij, voorzitter, Is dat niet de bedoeling en moet daar wel even aandacht aan besteed worden. Maar er moet nu tussendoor nog wel even, wat mij betreft gaat het hamerstuk naar de vergadering toe. Maar dat er niet is ingegaan op de zienswijze, daar waar het gaat over de uitrit van de Batteringsweg. Met als reden dat daar een historische weg is geweest. Ja, daar moet me wel van te harte, had ik toch liever gezien dat daar tegemoet gekomen was aan de zienswijze. Meneer de Jonge, dank u wel. In uw inbreng, het eerste gedeelte, daar zat geen vraag vervat. Heeft u die wel bedoeld? Want dan geef ik de portefeuillehouder het woord en anders dan zien we uw suggestie als een suggestie. Ja, ik hoef geen vraag erover te stellen. Ik vertrouw erop dat het college goed toeziet dat daar niet dingen gebeuren die niet mogelijk zijn. Dus niet alles is mogelijk. Dank u wel voor deze toevoeging. Dan denk ik dat we dit stuk ook als hamerstuk kunnen agenderen voor de eerstvolgende vergadering. Dat is het geval. En al dus besluiten we, de 12e juli. Dan hebben we het agendapunt 10 aan de orde. Dat is een agendapunt betreffende het overleg met het college. Dus het is niet een voorbereiding op een eerstvolgende of daaropvolgende raadsvergadering voor nu. Maar het college vraagt u advies en dat gaat over het ontwerpbestemmingsplan Kleine Kernen, herziening Westerweg, Beerserveld. En dat betreft dan de bouw van maximaal 3 woningen. En de korte inleiding op dit agendapunt is dat in het oosten van de bebouwde kom van Beerserveld zijn de percelen Westerweg 32, 32A tot en met 32F gelegen. Deze onbebouwde gronden zijn bestemd voor 7 grondgebieden rijenwoningen. De vraag vanuit de woningmarkt is echter gewijzigd. De initiatiefnemer wil daarom op deze gronden maximaal 3 woningen realiseren in de vorm van vrijstaande of een dubbele en een vrijstaande woning. Het voorliggende ontwerpbestemmingsplan maakt dit mogelijk. De raadscommissie wordt gevraagd in te stemmen met de vaststellingsprocedure van genoemd bestemmingsplan door het ontwerp gedurende 6 weken ter inzage te leggen. Welke fractie wenst hierover inbreng? Dat is bijna iedere fractie. Meneer Wint, ChristenUnie. U heeft het woord. Ja, voorzitter, dank u wel. Nou, de ChristenUnie heeft vanzelfsprekend kennis genomen van deze stukken. Wij bezoeken eigenlijk al jaren de openbare jaarvergadering van de plaatselijke belangen hier in de streek. En althans, dat proberen we, lukt misschien niet altijd, maar en wat we daar eigenlijk veel horen, eigenlijk ook wel een beetje als een klacht, is dat er te weinig starterswoningen in de kleine kernen beschikbaar zijn. Dus wat schetst onze verbazing toen we dit in dit stuk dan lazen, dat er in Beerserveld blijkbaar helemaal geen behoefte is aan zulke starterswoningen. En dat roept bij ons toch wel wat vragen op. Ten eerste is het ons in de stukken niet duidelijk geworden waaruit dat gebrek aan behoefte is gebleken.
Dus waarop is dat gebaseerd? En ten tweede vragen we ons dan ook wel af van, nou, is plaatselijk belang Beerseveld-Marienberg daarin wel betrokken geweest? Want uiteindelijk gaat het erom dat wij willen er eigenlijk wel zeker van zijn dat het hier niet gaat om geldelijk gewin voor de aanvraag van deze bestemmingsplanwijziging. Maar, want als er gewoon een gedegen marktonderzoek is gedaan, dan, nou, dan hebben wij eigenlijk als ChristenUnie hier ook verder ook niet zoveel bezwaren tegen. Maar dat willen we graag wel wat meer onderbouwd zien. Dan hebben we nog een vraag over het draagvlak. Want er wordt genoemd dat er overleg is geweest met de omwonenden. Maar uiteindelijk blijft het een beetje in het ongewisse van wat daar nou de uitkomst van geweest is. Dus nou, het zou ook kunnen dat er totaal geen draagvlak was, bij wijze van spreken. Maar dat missen we eigenlijk een beetje in de stukken. Tot zover ons eerste termijn. Meneer Wint, dank u wel. Ik kijk verder. De heer Hemming van de fractie LPO. Ja, dank u wel, voorzitter. De lokale partij Ommen kan zich vinden in dit voorstel. Wel hebben we nog een vraag aan de wethouder. Het aantal Beerseveld toegekende woningen was in dit project 7. Nu is dit aantal teruggebracht naar 3. Blijven de overige 4 nog wel beschikbaar voor Beerseveld? Of lopen Beerseveld het risico dat ze op een andere plek in Ommen gerealiseerd worden? Tot zover mijn eerste termijn. Dank u wel. Meneer Hemming, dank u wel. Dan heeft het woord de fractie van de Partij van de Arbeid, meneer Moerman. Ja, voorzitter, dank u wel. De Partij van de Arbeid kan zich ook vinden in dit voorstel. En de vraag is eigenlijk wel gesteld door de ChristenUnie. Je ziet het in Witharen, je ziet het in Lemelen, je ziet het eigenlijk overal in kleine kernen, wat betreft leefbaarheid buitengebied. Dan is er overal behoefte aan starterswoningen. En dan is het inderdaad heel verbazend dat blijkbaar deze onverkoopbaar zijn gebleken. Nou, dat is eigenlijk een beetje de kernvraag. Hoe komt dat nu en hoe komt het dan dat het in Beerseveld een dergelijke andere opbouw heeft als in andere kleine kernen? Dat was de vraag. Dank u wel, meneer Moerman, de fractie van de VVD, meneer De Ruiter. Dank u wel, voorzitter. VVD-fractie juicht het plan van harte toe. Ten meer daar het al jarenlang braakliggende terrein hiermee eindelijk hopelijk gevuld wordt. Dat levert bij ons nog wel even de behoefte op om een opmerking te maken over het gehele traject, wat, zoals ik al zei, jaren geduurd heeft. Voor in de toekomst zou het misschien beter zijn in een vergelijkbaar geval een soort vlekkenplan te ontwerpen en niet een van tevoren afgekaderd plan, wat dan later met een bestemmingsplanwijziging nog weer in een heel traject opnieuw om het weer te veranderen. Als een vlekkenplan met maximale en minimale kaders, dan kun je wat beter en vooral sneller inspelen op de kennelijk veranderende markt. Maar het is maar even een suggestie van onze kant. Dank u wel. Dank u wel, meneer De Ruiter. Fractie D66? Niet. De VOV, meneer De Jonge? Ja, voorzitter, een aantal dingen zijn al aan de orde geweest. In ieder geval moeten wij ook constateren dat het al heel lang braak heeft gelegen, het stuk. Het is in de verkiezingstijd mooi handig gebruik geweest voor spandoek op te hangen. En ik herinner me ook nog, voorzitter, dat met name de LPO in het verleden heel veel vragen erover gesteld heeft. Van waarvoor worden daar die woningen, die rijtjeswoningen, die gebouwd? Dus de reactie van de heer Hemming verbaast me een beetje. Maar dan zal ik volgende week, dus daarmee geef ik toch wel aan dat wij het graag willen bespreken. Daar kom ik dan nog wel even op terug. Want voorzitter, inderdaad, er zouden 7 woningen komen, was het bestemmingsplan. En er zijn in deze raad de afgelopen jaren behoorlijk wat vragen over gesteld van waarvoor dat nog niet gerealiseerd wordt, werd. Dus de motivatie in het stuk is niet correct. En ik zou, en misschien kom ik daar nog wel mee met de motie, en wie zich daarmee aan wil sluiten, die hou ik me heel erg aanbevolen, om eens een opdracht te geven om onderzoek te doen, niet alleen in Beerse. Want wij hebben inderdaad ook begrepen van plaatsbelang Beerse dat er zeker behoefte is aan de bouw van starterswoningen en wat goedkopere woningen. En dat geldt niet voor Beerseveld, maar dat geldt ook voor meer kleine kinderen. En volgens mij moeten we daar, en dat is in ieder geval de wens van mijn fractie, een plan ontwikkelen van hoe wij met die kleine kernen en woningbouw om willen gaan. Wij kunnen ons vinden, en dan in kader van het ontwikkelen naar het braakliggende terrein,
dat doorgaat, dat we akkoord gaan met het bestemmingsplan. Maar wij willen wel dat er een onderliggend plan komt voor de terugverdienen van die vier woningen dan wel andere sociale goedkope woningen, stadswoningen. Dank u wel, meneer De Jonge. De fractie van het CDA, meneer De Veldhuis. Ja, wij als CDA kunnen ons goed vinden in deze plannen. Net zoals al meer gezegd is, het terrein is van een hele poos braak gelegen, tot grote ergernis van omwonenden en mensen die erop kijken. Dus het is in en al een win-win situatie in onze optiek. Dus gewoon doen. Meneer De Veldhuis, dank u wel. Dan heeft het woord nu de portefeuillehouder en dat is meneer Bongers. Meneer Bongers. Dank u wel, voorzitter. Laat ik beginnen met waar het CDA ook mee aanduidt. Het is dat we eigenlijk heel blij zijn dat er nu eindelijk een plan ligt waar ook echt kopers voor zijn. Want ik denk dat we allemaal wel een keer benaderd zijn over toch wel wat verloedering op die plek. Omdat het al heel lang braak ligt. En ik durf het niet meer zeker te zeggen, maar volgens mij is het in het verre verleden ook nog wel een plan geweest juist om niet... Juist. Dank u wel, mevrouw Lagas. Er zijn dus meerdere plannen geweest in het verleden. En bleken, wellicht was het de economische tijden niet gunstig, maar bleek het niet haalbaar. Dus ik denk dat we ontzettend blij moeten zijn dat er nu een plan ligt waar echt kopers voor zijn. Ik heb ook begrepen dat die echt, een positief advies komt, dat men daar ook echt mee verder gaat. Dus ik denk dat we dat met z'n allen moeten toejuichen. En ja, de heer Wint vroeg het vrij concreet, van waar blijkt die behoefte nou uit? Ja, dit is een hele concrete behoefte. En in het verleden is die behoefte er gewoon niet geweest voor de verschillende type woningen die erop hebben gestaan. En een algemene vraag is van, hoe zit het nu met het contingent? Want nu gaan we weer van 7 naar 4, of naar 7 naar 3 woningen. Dus verliezen we nu een contingent van 4 woningen? Nee, dat is niet zo. Dus dat behouden we gewoon. En dat kunnen we invullen op allerlei manieren. Dit is een particulier initiatief. Dus dit initiatief innemen heeft er zelf kopers voor gezocht en zelf een ontwerp voor laten maken. Maar mocht er in de toekomst behoefte zijn aan 4 starterswoningen, dan is die ruimte er nog steeds. Dus in dat opzicht is daar bijt elkaar dat niet. Draagvlak bij de omwonenden, nou, ik denk, en ook het plaatselijk belang, dat is een vraag van de ChristenUnie. Ik denk dat we het gewoon ter inzage moeten leggen. En dan zal er blijken dat er naar mijn mening wel degelijk draagvlak is. Want ik denk dat iedereen blij is dat er uiteindelijk dit braakliggend stuk terrein ingevuld gaat worden. Dat was het, voorzitter. Meneer Bongers, dank u wel. Dan gaan we in de tweede termijn even na of alle vragen beantwoord zijn. Ik kijk even naar de ChristenUnie in dat geval. Meneer De Veldhuis, fractie CDA. Ja, voorzitter. We hebben nog een vraag over de 4 woningen die wegvallen. Ik had een technische vraag gesteld, heb ik netjes antwoord op gekregen. Maar blijven die woningen beschikbaar voor Beerseveld of vallen die terug in de algehele pot, dus over de hele gemeente verdeeld? Dank u wel, meneer De Veldhuis, voor deze aanvullende vraag. Meneer Bongers. Ja, in principe valt die terug naar de gehele gemeente, althans het totaal. Maar het is aan de gemeente om te bepalen of ze die 4 die nu zeg maar, vrijkomen, of ze die alternatief al dan niet handhaven voor Beerseveld. En wat mij betreft blijven die gewoon beschikbaar voor Beerseveld. Dus dat is een toezegging? Dat is wat mij betreft een toezegging, ja. Bedankt. Dank u wel. Dan hebben we hiermee de tweede termijn gehad en kunnen we registreren een toezegging van de wethouder dat er 4 woningen gereserveerd blijven staan voor de kern Beerseveld. En heb ik de indruk dat u het college adviseert om de vervolgprocedure in gang te zetten en de ter inzagelegging voor 6 weken te starten. Heb ik dat goed? Dat is het geval. Dan besluiten we al dus. En stel ik aan de orde de rondvraag. En zoals aan het begin van de vergadering gezegd, is er 1 rondvraag gesteld door de fractie van de VVD betreffende het onderwerp eiken processierups. Wie mag ik daar het woord over geven? Meneer De Ruiter, u heeft het woord. Voorzitter, dank. Meer in het bijzonder gaat het ons om de berichtgeving rondom bestrijding eiken processierups. En dat is een vraag die ons
Op 3 juli lazen wij in de media, en precies in het digitale Stentor, over het voornemen van de gemeente Ommen om nestkasten voor koolmezen aan inwoners ter beschikking te stellen, ten einde de overlast van de eikenprocessierups terug te dringen. En dat is dan de oplossing van Ommen voor dit probleem. Bekendgemaakt op, zoals ik zei, 3 juli. Had daar 1 april gestaan, dan had de VVD dit nog wel begrepen. En hadden we wellicht ook nog om kunnen lachen, maar dat is niet het geval. Het was geen 1 april en de situatie is ook bepaald niet om te lachen. Want als er maar koolmezen zijn, dan wordt het met de eikenprocessierups vanzelf wel minder, lijkt de gedachte. Deze redenatie deed de VVD denken aan die anekdote van het meisje met het ei. Als ik dit ei ga uitbroeden, dan krijg ik een kip. Die kan dan weer eieren gaan leggen en als ik die uitbroed, krijg ik weer meer kippen die weer meer eieren krijgen enzovoorts. Zo krijg ik een heleboel kippen en een heleboel eieren en word ik rijk. Maar we weten allemaal hoe dit verhaal afgelopen is. Zometeen! Misschien dat iemand straks in de tweede termijn een vraag voor meneer de Ruiter heeft. Ik kom daarop terug, voorzitter. Ja. Oké, nou. Even weer terug. Tijdens de raadsvergadering van 21 juni is de raad toegezegd dat er een persbericht komt waarin expliciet het inzet van de gemeente Ommen zichtbaar wordt gemaakt, zodat duidelijk is hoe actief wij daarin zijn. De vraag van de VVD is dan ook de volgende. Wanneer kunnen wij de serieuze berichtgeving in zaken het plan van aanpak bestrijding eikenprocessierups tegemoet zien? Dat is de vraag. Dank u wel. Dank u wel, meneer de Ruiter, namens de fractie van de VVD. En het antwoord is afkomstig van de portefeuillehouder Bongers, u heeft het woord. Dank u wel, voorzitter, en dank voor de vraag. Allereerst, het persbericht is onder andere gepubliceerd in Ommen Nieuws. Ik hoop en neem aan dat u daar kennis van heeft genomen. Onder andere, maar ook op de site van de gemeente Ommen. Er zijn Twitterberichten uitgegaan. En ja, waar u uit citeert, dat is een krant die vrij staat om te publiceren wat ze willen publiceren. En dat kan een deel van de publicatie zijn. Dat kan ook een eigen toevoeging zijn. Dus, maar de juiste informatie die vindt u op de website of op de publicatie in Ommen Nieuws. En dat behelst meer dan de kastjes. Dus ik heb dat ook in antwoord op de vragen van de heer De Jonge al aangegeven. Er wordt op meerdere manieren bestreden, de eikenprocessierups. Preventief, curatief. En daar is onder andere ook het idee van de mees inzetten, dus vogelkastjes. En dat is een hele serieuze bezigheid. Ik kan het u ook aanraden. Ik heb voor u een site. En daar wil ik u echt naar verwijzen. Nature Today. Waarin daar al geëxperimenteerd is. Er zijn meerdere gemeentes die dit toepassen, deze methodiek. Succesvol. Dus het is een hele serieuze methodiek waarbij echt door middel van vogels de rups bestreden wordt. En wij zeggen niet dat dat de enige methode is. Het is een combinatie van methodes en zelfs de combinatie van methodes blijft een lastig fenomeen. Want ik heb al eerder aangegeven, het is dynamisch, afhankelijk van de weersomstandigheden, et cetera, et cetera. Maar ik vind het hecht wel waarde aan dat wij een combinatie van maatregelen treffen. En de juiste publicatie vindt u in Ommen Nieuws, onder andere. Dat was het, voorzitter. Meneer Bongers, dank u wel. Ik check even bij meneer de Ruiter of de vragen naar believen zijn beantwoord. U wilt het woord, u krijgt het woord. Wederom dank. Ik begrijp die redenatie wel, maar het een en ander is natuurlijk, en dat weet de portefeuillehouder ook als geen ander, daar ontstaan na de discussie die 2 weken geleden geweest is, waar zelfs een motie ingediend is om, laten we zeggen, de ellende die de eikenprocessierups op dit moment met zich meebrengt, onder aandacht werd gebracht. En onze suggestie, of onze gedachte, tenminste de mijne, ik denk dat ik ook meerdere spreek, was toch echt dat het persbericht zoals het naar buiten kwam inhield dat er echt concreet, tastbaar, actief, uitgebreider dan tot dan toe het geval was, actie werd ondernomen. Er zijn zelfs suggesties gedaan van bedrijven die het zouden kunnen doen, omdat het ons een beetje als gemeente ontbrak aan mankracht. Dat vinden wij allemaal niet in het persbericht terug. En natuurlijk, je hebt niet invloed op de journalistiek als het gaat van wat brengen ze nou naar voren, maar dat staat dan in die Stentor, en dat is toch een blad wat een iets verdere reikwijdte heeft dan alleen het Ommen Nieuws.
Dat die mezen het dan maar moeten oplossen. Nou goed, toen ik laatst dacht ik van nou goed, dat kastje is leuk, maar krijg je er ook een paar koolmezen bij, want die beesten komen natuurlijk niet vanzelf uit de lucht vallen. Is volgens mij ook niet de bedoeling dat ze uit de lucht vallen, maar... En bovendien gaat dat natuurlijk dit jaar niks opleveren. Dus dat is echt... ik heb de lachers wel op mijn hand, begrijp ik. Maar dit is nogmaals de serieuze zaak. Het probleem speelt nu. Mensen lezen van in Ommekriel van de rupsen. Wat doet men nu? En ja, dat mis ik ook in het officiële persbericht. Dat wordt wel verwezen van... Nou, we hebben op een paar plekken zijn we wel weggezogen enzovoort. Maar het is nog niet echt, dat je zegt, geruststellend. Dat is even mijn toevoeging in tweede termijn op de beantwoording. Dank u wel. Meneer de Ruiter, dank u wel voor uw toevoeging. Ik kijk even naar de portefeuillehouder of er behoefte is aan een reactie. Dat lijkt het geval. Ik zal een korte reactie. Nee, het neemt inmiddels af. Dus daarmee is de plaag nog niet voorbij. En er zijn nog meer. Er wordt gemonitord, ook om juist in de komende jaren te kijken van waar moeten we op welke plekken meest actief inzet plegen. Je zou ook gewoon wat dat betreft de gemeente tekort doen als er wordt gezegd van ja, er wordt te weinig gedaan, want er wordt echt hard aan gewerkt om dit probleem, want het is een probleem, aan te pakken. Dank u wel. Dank u wel. Dan hebben we hiermee de agenda gehad. En ik stel vast dat niemand in een tweede termijn benieuwd is geraakt hoe dat met dat uitbroeden van die eieren is gegaan. Maar dat kan dan desnoods ook nog na de vergadering, want ik sta op het punt om, het is 10:50, deze vergadering te sluiten onder dankzegging voor een ieders inbreng en graag tot de volgende keer. Ja.